zijn. Maar ik denk dat de hele Kamer hier van links tot rechts, alles wat er dit najaar kan, alles wat voor 1 januari komt, zal toejuichen. En het is niet een soort wens, we volharden, we willen dat eigenlijk niet. Daar is geen sprake van. Die suggestie is in het debat in juli ook soms gewekt en dat is niet terecht. Mevrouw Marijnissen. Voorzitter, dat is dus niet juist. Het is wel zo dat het kabinet niks wil doen. En die conclusie hebben we inderdaad voor de zomer moeten trekken. En dat resulteerde erin dat wij het vertrouwen hebben opgezegd in dit kabinet. En wat zien we daarna? We zien mooie interviews in de krant. Maar de cynische afdronk van dit debat dreigt te worden dat niet alleen de boeren heel veel niks wijzer worden van dit debat, maar ook al die mensen die hun rekeningen niet kunnen betalen. Want de heer Heerma zegt, ja, ik las vanochtend ook iets in de krant over dat het kabinet misschien toch aan het kijken is of er dit jaar nog wat kan. Meneer Heerma, kom op. Wie maakt u dat wijs? Dat maakt u mij toch niet wijs dat u vanochtend in de krant toevallig leest dat het kabinet daar misschien toch nog mee bezig is. Terwijl uw politiek leider het koopkrachtpunt groots heeft aangezet in het interview. En het is de minister van Financiën, als we de kranten mogen geloven, die het vertrouwen heeft opgezegd in uw politieke leider. Precies die minister van Financiën met wie u die gesprekken nu voert, neem ik aan, over wat er moet gebeuren met die koopkracht. Hoe kijkt u daar zelf naar? Na al die crisis die zich opstapelen, zit de grootste crisis op dat moment dan niet daar? De heer Heerma. Ja, wat mevrouw Marijnissen doet is in de tweede helft wegbewegen bij de start van haar vraag. Maar de conclusie dat het kabinet niks wil en de suggestie wekken dat een partij als de SP voor mensen op wil komen en dat er politieke onwil ligt om daadwerkelijk iets te doen, dat is een valse suggestie. En dat helpt het politieke debat ook niet verder. Het is zo dat in het kabinet en in de coalitie vorig jaar meer dan 6 miljard is uitgetrokken om wel maatregelen te nemen. We hebben in juli, en daar is ook de coalitie naar voren gestapt toen de VNG het aanbod doet. Wij denken dat we meer kunnen, ook dit jaar al. Waren het coalitiepartijen die naar voren stapten, dan moeten we die uitgestoken hand van de VNG aanbieden. Maar dat mevrouw Marijnissen ervoor kiest om het vertrouwen in het kabinet op te zeggen, maakt haar suggestie dat het een kwestie is van niet willen, niet de waarheid. Dank u wel, meneer Heerma. Ik schors waarschijnlijk voor een paar minuten en dan gaan we daarna naar mevrouw Hermans van de VVD. Schors waarschijnlijk voor een paar minuutjes.
heropen de vergadering. En ik geef het woord aan mevrouw Hermans van de VVD voor haar bijdrage. Voorzitter, er is veel aan de hand in Nederland. Stijgende energierekeningen, problemen met asiel, onrust bij de boeren over het hoe en het ontbreken van perspectief. En dit vraagt actie en afspraken van het kabinet en van de politiek. En de aanleiding voor dit debat vandaag zijn uitspraken van de minister van Buitenlandse Zaken in het Algemeen Dagblad. En dat interview leverde een verwarrend beeld op en daarom vind ik het goed dat hij zijn woorden vandaag hier in de Tweede Kamer toelicht en vandaar ook onze steun voor dit debat. Er is al een heel aantal vragen gesteld en zelf heb ik 1 vraag aan de heer Hoekstra, voorzitter. Hoe kijkt meneer Hoekstra, de minister van Buitenlandse Zaken, naar de timing van dit interview in relatie tot het proces van de heer Remkes? Een proces dat nota bene op het verzoek van het CDA gestart is. Voorzitter, een debat over een interview terwijl er veel aan de hand is. Er veel moet gebeuren. Ja, ook op de onderwerpen, juist ook op de onderwerpen die de heer Hoekstra noemde in het interview. En voor de VVD is onze inzet op die onderwerpen heel duidelijk. Wij zien hoe zwaar mensen het hebben. Nu de prijzen als gevolg, mede als gevolg van de oorlog, zo zijn gestegen. Vooral de energierekening van mensen. Gezinnen met een heel normaal middeninkomen hebben het inmiddels ongelooflijk zwaar. En ook ongelooflijk zwaar. En onze inzet zal dan ook zijn om hen waar mogelijk te helpen. En voorzitter, ook wij, ook bij de VVD-fractie, grote zorgen over de grote aantallen mensen dat naar ons land komt en de opvang die vastloopt. En dat je dan maatregelen moet nemen waar dwang onderdeel van is voor de VVD-fractie absoluut onwenselijk. Het is ook niet de echte oplossing voor een systeem dat piept en kraakt. En daarom moet er ook meer gebeuren. Moet er op een aantal vlakken wat gebeuren. Door te zorgen dat het aantal mensen dat naar Nederland komt kleiner wordt. Door te zorgen dat mensen die niet mogen blijven ook daadwerkelijk vertrekken. En dat voor mensen die wel mogen blijven, dat we dat netjes regelen en voor hen een plek vinden. En ik verwacht op deze 3 punten van het kabinet snel actie. Dank u wel. Laatste vraag voor de heer Wilders, PVV. Laatste vraag. Ja. Serieus? Zeker. Ja. Oké. Nou, voorzitter, dan laat ik dan maar de asiel uitkiezen. Ik had een hele hoop vragen voor mevrouw van de VVD, maar ik doe dat dan over asiel. En ik vroeg me af, waar blijft de stevige aanpak van asiel waar uw partij al zo lang voor pleit? Hè? Iedere keer voor de verkiezingen, dan zien we meneer Rutte op een poster op televisie roepen dat het allemaal strenger moet en dat de grenzen dicht moeten en dat dat kan. En dat je alleen maar marechaussees en slagbomen nodig hebt. Ik kan me de filmpjes nog herinneren. Maar wat is nu de werkelijkheid? De werkelijkheid is dat ons land wordt overspoeld door asielzoekers. Dat u de lokale democratie keihard opzij zet door gemeenten gewoon te dwingen asielzoekers op te nemen. Dat ze in luxe cruiseschepen, dat ze in 4-sterrenhotels van de Valk worden opgevangen. Dat u het tegenovergestelde doet wat u al die jaren aan de kiezer heeft beloofd. Voor de verkiezingen hard ingrijpen. Na de verkiezingen ook hier de agenda van Sigrid Kaag uitvoeren. Niet alleen bij stikstof, niet alleen bij koopkracht, maar ook als het gaat om asiel. Dus mijn vraag aan u is, waar blijft de asielstop? Slecht voor Nederland, dus ook slecht voor uw eigen partij. Het rommelt binnen de VVD. Mensen hebben er schoon genoeg van dat ze al die mensen op moeten nemen. Wanneer komt u met het voorstel voor een asielstop? Mevrouw Hermans. Voorzitter, het vraagstuk van asiel en migratie is een ingewikkeld en een taai vraagstuk. En dat vergt dag en nacht hard werken. Dat heeft de VVD de afgelopen jaren gedaan. Dat zullen we ook in deze periode blijven doen. En de afgelopen jaren is er ook een heleboel gebeurd. Ik roep even in herinnering dat mijn collega Malik Asmani, inmiddels lid van het Europees Parlement, een plan lanceerde over opvang in de regio. En dat was in eerste instantie voor iedereen een brug te ver en dat kon absoluut niet. En inmiddels is het onderdeel van het Europees beleid. In 2015 was er een asielcrisis met heel veel asielzoekers uit Syrië. Dat heeft ertoe geleid dat we juist dat beleid van opvang in de regio in Europa hebben kunnen regelen. Dat we afspraken hebben kunnen maken met Turkije. In de vorige periode is het in
overleg en samenwerking met onze coalitiepartners gelukt om de discretionaire bevoegdheid af te schaffen, waardoor we niet meer van die rare kinderpardons op basis van talkshows krijgen. En in deze kabinetsperiode hebben we in het coalitieakkoord een heel aantal afspraken gemaakt om aan de instroomkant, maar ook om ervoor te zorgen dat mensen die hier niet mogen blijven en die weg moeten, dat die ook sneller weggaan, om daar actie op te nemen. Als we nu kijken wat er nu aan de hand is, ja, dan zie ik ook dat er extra dingen nodig zijn. Dat is precies mijn oproep en mijn vraag aan het kabinet. Kom nu snel met actie. En het geduld van de VVD-fractie is niet eindeloos. Dank u wel. U vervolgt uw betoog. Dank u wel. Tot slot, na wat ik gezegd heb over koopkracht, de portemonnee van mensen en het asielprobleem, zou ik iets willen zeggen over stikstof, voorzitter. Voor de VVD is klip en klaar dat de afspraken die we met elkaar gemaakt hebben, dat die staan. En de fase waar we nu in zitten, is dat we kijken hoe we de weg daar naartoe zo goed mogelijk en met respect voor alle betrokkenen kunnen invullen. En daarbij wil ik één ding heel duidelijk maken. Want over dat hoe, over die aanpak, over die weg daar naartoe zijn terecht heel veel vragen. Ook in mijn partij, ook in mijn achterban. Ik heb in de afgelopen periode op heel veel plekken in Friesland, in Texel, op Texel moet ik zeggen, in Groningen gisteravond nog, in het Groene Hart. En helaas, door dit debat heb ik een gesprek vandaag in West-Friesland en Drenthe af moeten zeggen. Maar heb ik met heel veel mensen gesproken over dat hoe. En hoe gaan we nu zorgen dat we die ambitie die we hebben, die doelstelling die we met elkaar hebben afgesproken, dat we die ook gaan bereiken. En ik zou één ding ongelooflijk duidelijk willen maken. Want over dat hoe is een groot misverstand ontstaan. In elk gesprek wat ik voer en elke boer die ik spreek, rijst het beeld dat het enige onderdeel van de hoe van de aanpak is opkopen en onteigenen. Dat de enige route is naar het halen van de doelen. Dat wat je ook doet. Een boer zei letterlijk tegen mij, ik heb in de afgelopen jaren een heel aantal maatregelen genomen om te verduurzamen, om stikstof te reduceren. En ik heb toch het gevoel dat ik fout zit en dat wat ik ook doe, dat het uiteindelijk altijd leidt tot opkopen en onteigenen. En voorzitter, dat is niet het beleid wat gevoerd wordt. Dat is niet het beleid waarvoor de VVD-fractie getekend heeft in het coalitieakkoord. Dus ik wil heel duidelijk maken dat in dat coalitieakkoord ook is afgesproken dat maatregelen die je neemt in je bedrijfsvoering over hoe je omgaat met voeding, met bemesting, met het inzaaien van je grond, dat die ook meetellen in het halen van de doelen. Dat innovatie een volwaardig onderdeel is van de aanpak om de stikstofuitstoot te reduceren. En ik wil dat het kabinet dit in de communicatie, maar ook in de brieven waar nu aan gewerkt wordt, klip en klaar maakt. Hier mag geen misverstand over bestaan. Voorzitter, ik hoop dat de minister van Buitenlandse Zaken, dat de heer Hoekstra de verwarring die is ontstaan naar aanleiding van het interview vandaag kan wegnemen. We hebben genoeg te doen, we hebben meer dan genoeg te doen. En laten we gauw weer met elkaar als coalitie om de tafel om de problemen waar ons land mee te maken heeft op te lossen. Want daar zitten we hier voor. Dank u wel. Dank u wel. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Voorzitter, dank u wel. Voorzitter, dank voor de bevestiging vanuit de VVD-fractie dat de afgesproken doelen in het coalitieakkoord staan. Dat zijn dus, misschien kan mevrouw Hermans dat bevestigen, 74% van de natuurgebieden in 2030 onder de veilige grens. Dat betekent 50% stikstofreductie. Ik hoor haar zeggen, die doelen staan. Ik hoor haar ook spreken over communicatie en daar was ik wel benieuwd naar. Omdat, kijk, het doel dat is afgesproken had eigenlijk nog scherper gemoeten. En over innovatie, daar kun je echt wel op afdingen. Dus we zijn het op een heel aantal punten niet eens. Maar wat we wel zien is dat er maar 1 kabinetslid echt uitlegt waarom dit nodig is. En dat is de VVD-minister voor Stikstof en Natuur. Die zegt eerlijk, we wisten dit, maar we hebben gewoon verzaakt. We hebben ons huiswerk niet gedaan. En dan is er een minister van CDA-huizen die van een partij is, die zeer lang aan de landbouwknoppen heeft gezeten en die ondermijnt die moedige poging van minister Van der Wal om uit te leggen, om draagvlak te creëren, om impasses te doorbreken, om te zeggen ja, het moet en we moeten het doen. Dus is de VVD niet met de Partij voor de Dieren van mening dat als de minister van Buitenlandse Zaken zijn woorden niet met heel veel schaamrood op zijn wangen terugneemt vandaag, dat hij gewoon moet aftreden? Mevrouw Hermans.
Voorzitter, voor de VVD-fractie geldt dat afspraak is afspraak. Dat geldt op alle onderdelen van de afspraken en de onderwerpen die we in het coalitieakkoord met elkaar hebben afgesproken. Dus ook voor het stikstofbeleid. De opmerkingen die ik maakte gaan echt over het hoe en de onduidelijkheid die er bestaat over het hoe. Juist daar waar nu de gesprekken over plaatsvinden. En de gesprekken vinden op heel veel plekken plaats en ook de heer Remkes is bezig. En ik wil dat proces afwachten voordat we naar het vervolg verder kijken. Mevrouw Ouwehand. Ja, voorzitter, er is geen antwoord op mijn vraag. Ik heb de minister-president wel horen zeggen, nou ja, als je partijleider bent en je zit in het kabinet, dan mag je ook wel een beetje kleur op de wangen. Maar wat mij betreft is de enige kleur die past, het schaamrood. En moet hij gewoon aftreden. Als je zo'n collega op zo'n gevoelig onderwerp, de minister heeft intimiderende huisbezoeken gehad. En dan ga je je collega zitten afvallen en ondermijnen. Ja, ik zou zeggen, opstappen ermee. En mijn volgende vraag gaat over de andere coalitiepartner. Want ik heb de heer Segers zojuist in de media horen zeggen dat voor hem ook het jaartal niet heilig is. Nou goed, de heer Segers zit in de Kamer, niet in het kabinet. Maar die is toch wel van de partij die in het kabinet de minister leverde, die 50 pagina's nikszeggend aan de Kamer heeft gestuurd over het perspectief voor de boeren. En dat was natuurlijk wel belangrijk geweest voor het draagvlak, dat daar een goede brief lag. Dat boeren weten waar ze aan toe zijn, van welke regelingen ze gebruik kunnen maken. Dus de andere coalitiepartner, de ChristenUnie, die verzaakt totaal, biedt geen enkel perspectief voor de boeren en zegt nu ook, ondermijnend aan wat minister Van der Wal aan het doen is, ja, dat jaartal moeten we ons niet op fixeren. Wat vindt de VVD daarvan? Mevrouw Hermans. Voorzitter, voor de VVD geldt afspraak is afspraak. Ik herhaal het toch nog een keer. En we hebben afspraken gemaakt over stikstof en de aanpak om de stikstofuitstoot te reduceren. En die staan voor ons overeind. Als je in een coalitie dan lopende de coalitie of de uitvoering van het coalitieakkoord, als een van de coalitiepartners moeite heeft met de gemaakte afspraak, om wat voor reden dan ook, dan kan je dat met elkaar bespreken. En dan doe je dat. Dan bel je elkaar op of je maakt een afspraak en je gaat om de tafel en dan zeg je dat tegen elkaar. Dat is de manier van politiek bedrijven waar ik voor sta, van samenwerken waar ik voor sta. Dat zeg je dan niet in een interview gelijk buiten in de krant. En dat betekent dat ik ook verbaasd verbaasd was. Dat is denk ik het beste woord. Dus, en ook de uitspraken van mevrouw Van der Wal heb ik gehoord en die begrijp ik vanuit haar volkomen. Zij voert afspraken uit die wij gemaakt hebben, die de onderhandelaars gemaakt hebben, met alle gevolgen van dien. U noemde ze terecht. En ja, dan ga je ervan uit dat je daar als coalitie samen voor staat. Dus dat ook bij haar dat tot opgetrokken wenkbrauwen heeft geleid. En dan druk ik mij vast voorzichtig uit, begrijp ik ongelooflijk goed. Dan komt het er nu op aan, hoe ga je ermee verder? Er loopt een proces Remkes. Ik wil dat proces afwachten. En in de tussentijd met heel veel andere onderwerpen die ook spelen. Koopkracht, asiel. En dan noem ik nu ook nog een heel aantal andere onderwerpen. Die terecht ook aandacht vragen, daarmee mee bezig zijn. Mevrouw Ouwehand. Nee? Dan gaan we, laatste vraag voor de heer Epping. Ja, 21. Gaat u gaan. Dank u, voorzitter. Het zal moeilijk zijn het schaamrood op de kaken van de minister van Buitenlandse Zaken te controleren, want hij heeft tussen een baard laten aankweken. Dus ik wil daarom de eenvoudige vraag stellen aan de fractieleider van de VVD. Hoe ziet u, na het interview van de minister en ook het betoog van de fractieleider van het CDA, de positie van het CDA in de coalitie? Is dat een losse kies geworden? En is de minister van Buitenlandse Zaken, krijgt hij een soort van status aparte om af en toe vanuit het kabinet naar buiten te schieten? Dank u. Mevrouw Hermans. Voorzitter, het antwoord lijkt mij nee. Wij zitten met 4 partijen in een coalitie. Ik zei het al, ik heb met verbazing het interview vrijdagochtend gelezen. We hebben daarna een gesprek met elkaar gehad en de vraag gesteld of dit betekent dat we nu over het coalitieakkoord, over deze gemaakte afspraak gingen onderhandelen. Het antwoord daarop was nee. Dan staan dus de afspraken uit het coalitieakkoord. Punt. Dank u wel, mevrouw Hermans. En dan geef ik het woord aan de heer Epping. Ja, 21. Zo. Bent u van plan? Ja.
Misschien mag ik de premier erop attenderen dat ik lectuur heb meegebracht. Kent u dat? Dat kent u, dat boek kent u. Dat gaan we zo dadelijk even over hebben. Voorzitter, het debat draait vandaag in politieke zin natuurlijk maar om één vraag. Blijft het CDA achter de uitspraken van Hoekstra staan en wordt het coalitieakkoord opengebroken? Het is dus kennelijk niet heilig. Of waren het loze woorden voor interne consumptie en gaat Wopke door het stof, beter gezegd door het stikstof? De minister van Buitenlandse Zaken is veel in het buitenland. Dan mis je natuurlijk het een en ander. En misschien mis je dan ook het stikstofdebat dat hier dus met veel animo is gevoerd in deze Kamer. Ja21 stelde samen met BBB voor het zomerreces een 10-puntenplan op met daarin een versoepeling van het tijdspad van 2030 naar 2035. Ik ben blij dat de heer Hoekstra voortschrijdend inzicht heeft vertoond. Het probleem van Nederland is niet Wopke Hoekstra. Het probleem is de coalitie die op ramkoers ligt met een groot deel van de bevolking. Op alle fronten groeit per dag de afschuw en het onbegrip over het huidige kabinetsbeleid. Ja21-fractieleider Joost Eertmans was vorige week in Albergen. Als je goed wilt proeven hoe men over Rutte 4 denkt, dan is Albergen een bezoekje meer dan waard, zei hij nadien. De verbijstering hoe met hen, de bewoners daar dus, wordt gesold en de manier waarop is tergend. En de inwoners vinden dat bijna erger dan de groep 300 asielzoekers in hun dorpshotel. Ja21 pleit al een hele tijd voor een asielstop. Na een bezoek aan Denemarken, waar wij het Deens model hebben bestudeerd. En daar hebben we veel van geleerd en in onze voorstellen kunt u dat terugvinden. Maar ik zeg wel, dank u VVD, waar bent u mee bezig? Het is de nieuwe bestuurscultuur van de premier. Drang en dwang van asielcrisis tot stikstof. De provinciale en gemeentelijke autonomie wordt aan de kant geschoven. Door decreten vanuit Den Haag. Het lijkt wel alsof een soort van Oostblokdenken meester is geworden van het kabinet. En dat door een premier die Thorbecke als voorbeeld stelt. De architect van de beide wetten. Een premier van de vrijheid. Premier Rutte maakt van Nederland een centralistische staat zonder weerga. Met steeds minder vrijheid. En dat is zijn erfenis. Het tegenovergestelde van de man die eigenlijk zijn voorbeeld is en zou moeten zijn. Ik hoop ook dat de VVD-fractie daar lering uit trekt en de moeite neemt om dit boek te gaan lezen. Ik weet niet wie van u dat heeft gelezen. Ik zie geen vingers, dus intellectuele armoede is wel behalve gelukkig de premier, maar die heeft de verkeerde lessen getrokken. Het is zoals Ronald Plasterk, een prominent PvdA-lid, zeg ik even tegen de PvdA-fractie voor het geval ze dat zouden zijn vergeten, het beschreef. We zijn uitstekende columnist. Ja, uitstekend. Wij zijn beland, zei hij, in een politiek systeem waarin VVD, CDA, D66 en ook GroenLinks en de PvdA volkomen de kant van de elite, de happy few, hebben gekozen en vergeten zijn wie het volk echt is en wat het wil, zegt hij. Maar in plaats van die vragen aan zichzelf te stellen, wordt de boodschapper die twijfel ziet en die ziet dat het kabinet richting de ravijn gaat, aangepakt. Dit terwijl miljoenen Nederlandse huishoudens een financiële catastrofe wacht. De inflatie grijpt om zich heen, de prijzen stijgen, de koopkracht daalt met bijna 7%. Energierekeningen stijgen de hele tijd. We hebben de hoogste gasprijs van Europa, zo'n beetje de duurste benzineprijs ter wereld en nergens anders. In Nederland bestaat de gasrekening voor een zo'n groot deel uit belastingen en heffingen als in Nederland. De onbetaalbare energierekening en tankbeurt zijn het gevolg van politieke keuzes die Nederland zelf maakt. En daarvoor is in de eerste plaats vak K verantwoordelijk. Wat Nederland nu nodig heeft is een acute lastenverlichting. Er ligt nota bene een aangenomen motie van Ja21 om de hogere dan begrote btw-inkomsten in te zetten in lastenverlichting voor de middeninkomens. We hadden voor 1 augustus scenario's moeten krijgen, maar we hebben nog niks gezien. Hoe staat het daarmee, premier? Maak werk van het verlagen van de inkomstenbelasting.
Ik zie, voorzitter, dat ik snel door mijn tijd heen ga. En ik wil tenslotte zeggen, voorzitter, dat het stikstofbeleid is een drama en gaat zeker niet werken als alle boeren tegen je worden opgezet. We moeten opnieuw beginnen, vertrouwen, wekken, samenwerken om eruit te komen en ook eer te geven aan de landbouwsector. En tenslotte, voorzitter, mijn vraag aan het CDA. Daar zitten de mannenbroeders. Houdt het CDA voet bij stuk, En één zoals de dame. partijleider, voorzitter? Of horen wij aanstonds buiten de haan 3 keer kraaien? Dank u. Kijk, dank u wel, meneer Epping. Er is ook een dame in het gezelschap van de heren van het CDA. Dan gaan we tot slot nog luisteren naar de heer Paternotte van D66. Ik wil aangeven dat de minister-president heeft aangegeven 2:15 even de zaal moet verlaten tot 2:15. Vanwege een virtuele top over Oekraïne. Dus na de heer Paternotte gaan we ook schorsen, inclusief een lunchpauze. Het woord is aan de heer Paternotte, D66. Dank u wel, voorzitter. De mens en de natuur moeten hand in hand gaan. Het verstoren van het evenwicht van bronnen van de natuur verstoort ook het evenwicht en het leven van de mens. Deze in steen gebeitelde woorden zijn niet van mij. Ik leen ze van de Amerikaanse president Roosevelt, van Zeeuwse afkomst, die in het beschermen van de natuur geen conservatieve of een progressieve opdracht zag, maar een nationale opdracht. De natuur is de bron van schone lucht, van schoon water, waar deze zomer een tekort aan is in Nederland, en van een bodem waarop je gewassen kunt telen. Het huidige Nederlandse kabinet ziet de urgentie van de bescherming daarvan ook als een nationale opdracht en wil de manier waarop we met de natuur omgaan, met het land omgaan, revolutionair veranderen. Dat is een van de redenen waarom mijn partij tot dat kabinet is toegetreden. Het is glashelder dat staan voor die ingrijpende keuze niet altijd en niet voor iedereen makkelijk is. Maar het is net zo helder dat we de stikstofuitstoot in 2030 met de helft terug moeten brengen als we het hier serieus menen met het beschermen van de natuur. Wetenschappelijke inzichten, rechterlijke uitspraken, maar ook de afspraken die we zelf als Nederland gemaakt hebben, wijzen de weg. De politiek vindt al tientallen jaren politieke redenen om de natuur niet voldoende te beschermen. Omdat het lastig is, omdat het een grote verandering is, omdat er altijd goede redenen zijn voor uitstel. Maar de natuur en toekomstige generaties die hebben geen megafoon of tractor om de aandacht op zich te vestigen. En die krijgen hier wel de rekening van gepresenteerd. Het gaat niet langer zo. En dat is waarom we nu op het punt staan dat de opgave zo groot is. 36 toonaangevende wetenschappers schrijven in Trouw dat verder uitstel de kosten van het herstel disproportioneel groter zou maken en de kans op succes kleiner. Rechters moeten er nu van overtuigd worden dat onontkoombaar vaststaat dat we de natuur echt gaan herstellen. Anders kunnen we de vergunningen voor de bouw van huizen wel vergeten. Makkelijke keuzes bestaan niet om Nederland bewoonbaar te houden. Een duidelijk doel is bittere noodzaak. Staat het hele kabinet achter het doel dat reeds is gesteld? Kunnen mensen rekenen op betrouwbaar bestuur dat zich aan afspraken houdt, ook als het moeilijk wordt? En ziet het kabinet ook dat de oplossing voor boeren niet in de stikstofdoelen ligt, gelet ook op de beperkingen van water en klimaat, maar in de visie op de landbouw, waarin boeren meer kunnen verdienen met minder dieren? En wil het kabinet met die visie en dat perspectief nu ook opschieten? Ik reken op positieve antwoorden, zodat we door kunnen werken aan de nationale opdracht die voor ons ligt. Dank u wel. Geef ik het woord aan mevrouw Marijnissen, SP. Dank. Ik had deze vraag graag gesteld aan de minister van Financiën, maar zij is wegens ziekte helaas afwezig bij dit debat. Daarom stel ik hem aan de heer Paternotte. Klopt het wat wij in de krant hebben gelezen, dat de minister van Financiën tegen de minister van Buitenlandse Zaken heeft gezegd: het vertrouwen is weg? Heer Paternotte. Ja, voorzitter, Sigrid Kaag had hier echt graag aanwezig willen zijn. Ze is opgenomen in het ziekenhuis. Dus ik zeg dat eventjes omdat ik even contact met haar heb gehad namens haar. Maar in de krant wordt door een anonieme bron verwezen naar iets wat is gebeurd in de ministerraad. Ik ben nog nooit in de ministerraad geweest, dus ik hoop ook dat u mij niet hier in de Tweede Kamer gaat vragen om daar iets over te vertellen, want dat weet ik niet. Ik heb het haar niet horen zeggen. Mevrouw Marijnissen. Nou, dat doe ik dus wel, meneer Paternotte. Ik vraag u wel in deze Tweede Kamer om daar iets over te vertellen. En u hoeft daar ook geen
verbaasdheid over te veinzen. Want ik kan me toch voorstellen dat u in uw fractie en met uw politiek leider en met anderen dit debat ook heeft voorbereid. En dit debat gaat over het interview wat de heer Hoekstra heeft gegeven. En we hebben daarna ook uitgebreide reconstructies in de kranten kunnen lezen, waarin uw politiek leider tegen die andere politiek leider gezegd zou hebben, het vertrouwen is weg. Dus u maakt mij in ieder geval niet wijs dat u daar geen enkel idee van heeft. Dat u niet aan mevrouw Kaag zelf heeft gevraagd, goh, klopt dat? Want als dat wel zo is, dan vind ik dat een beetje onverantwoord, toch? Want het lijkt me nogal duidend richting een kabinetscrisis als de ene het vertrouwen in de ander opzegt. Dan informeert u niet even van, goh, klopt dat? Heeft u dat gedaan? De heer Paternotte. Ja, voorzitter, laten we het ook een beetje dualistisch houden. Ik kan echt niet gaan praten over wat in de ministerraad gebeurt. Ik mag het niet eens weten. Maar als u de vraag aan mij zou stellen, dan zou ik zeggen, ik ben heel tevreden met de uitkomst van diezelfde ministerraad van afgelopen vrijdag, waarna de minister-president en de minister die over natuur en stikstof gaan glashelder waren. Over dat ze doelen hebben gesteld en dat we die niet voor niets hebben gesteld. En dat is uiteindelijk waar ik het mee te doen heb. Dus heb ik er vertrouwen in dat het kabinet op die lijn zit? Absoluut. Laatste vraag van mevrouw Marijnissen. Ja, het is fijn dat de heer Paternotte daar vertrouwen in heeft. Maar het is u waarschijnlijk niet ontgaan dat een groot deel van Nederland daar steeds minder vertrouwen in heeft. Steeds minder vertrouwen heeft in dit kabinet. Ook steeds minder vertrouwen heeft in de aanpak van uw partij. Die inderdaad de minister van Financiën levert. Dus ook direct gaat over de koopkracht bijvoorbeeld. Waar de heer Hoekstra ook interessante dingen over heeft gezegd. Maar als de ene minister tegen de andere in het kabinet zegt, het vertrouwen is weg, dan moet u dat toch te denken geven. Maar goed, u wil daar niet op ingaan, begrijp ik. Dan wil ik nog wel even door op die koopkracht, want D66 levert inderdaad de minister van Financiën in een tijd waarin het extreem goed gaat met de grote bedrijven. Dat zal u niet zijn ontgaan. Er worden woekerwinsten gemaakt en tegelijkertijd, we hebben dat vanochtend weer bevestigd gekregen van het CPB, 1,3 miljoen mensen in armoede, 1 op de 10 kinderen in armoede. In uw regeerakkoord stond dat u de armoede onder kinderen zou gaan halveren. U levert de minister, de heer Paternotte levert de minister van Financiën, zijn D66. Maar wat dreigt te gebeuren? Niet het halveren van kinderarmoede, maar 1 op de 10 kinderen in armoede onder uw leiding. Hoe kijkt u daarnaar? De heer Paternotte. Nou, voorzitter, dat is het dreigende beeld wat het CPB inderdaad schetst. En dat raakt mij en dat raakt denk ik iedereen. En dat legt de opgave, en dat doet mevrouw Marijnissen ook, glashelder neer. Er zal veel moeten gebeuren om ervoor te zorgen dat we mensen de winter doorhelpen. Dat we de koopkracht stutten. En wat ons betreft is dan inderdaad het belangrijkste. Want dat zien we ook in de cijfers. De minima, de mensen aan de onderkant die überhaupt al heel veel moeite hebben om rond te komen. En het idee van nog meer kinderen die opgroeien in armoede in Nederland is absoluut iets wat je niet wilt. Dus ja, het kabinet zal in actie moeten komen. En dat zal ook moeten gebeuren. En daar ga ik natuurlijk ook zelf mijn bijdrage aan leveren. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter, en dan hoop ik dat dat voor dit jaar geregeld wordt. En niet in de Prinsjesdagplannen voor volgend jaar, want mensen hebben nu problemen. Maar mijn vraag gaat over de politieke stikstofcrisis. Ik denk dat het in de lijn der verwachting ligt dat het vertrouwen in de heer Hoekstra weg is, wat het D66-smaldeel betreft, ook al waren we daar niet bij. Want het is volstrekt onbetrouwbaar om je handtekening te zetten en daar dan aan te morrelen. Maar mijn vraag gaat over hoe nu verder. Want er kwamen 2 geluiden na de ministerraad. Het ene was, we houden vast aan de doelen. En het andere was, we wachten Remkes af. En nu horen we het CDA vandaag zeggen dat zij ruimte laat voor het al dan niet oplossen van een impasse die verder niet gedefinieerd wordt. Maar het CDA zegt eigenlijk, over een week of 3 bepalen wij zelf wel even wat het kabinet moet gaan doen. Wat is de houding van D66? Wat zijn de randvoorwaarden voor D66 om in dit kabinet te blijven als het gaat om de stikstofcrisis? Wat gaat D66 niet meemaken? De heer Paternotte. Nou ja, voorzitter, ik gaf net aan dat ik het idee heb dat zowel de opdracht voor Jan Remkes als de inzet van het kabinet, als alles wat de minister voor Natuur en Stikstof, waar u net zelf ook aardig woorden over zei, glashelder is. En dat komt natuurlijk, uiteindelijk is dat echt niet iets omdat wij dat vinden, of omdat u dat vindt, maar omdat het gewoon noodzaak is. Omdat het ontzettend slecht gaat met de natuur. Omdat we die cijfers zien over aantallen diersoorten die uitsterven, over bomen die verdwijnen. Omdat we die natuur met elkaar nodig hebben. En omdat we de afspraak hebben gemaakt om die natuur niet verder te laten verslechteren. Kijk, dat is niet iets wat wij hebben bedacht of wat een politieke wens is. Het is gewoon een realiteit waar we met elkaar mee te maken hebben. En daarom vind ik ook dat hele beeld wat veel politici met name aan deze kant proberen te schetsen, alsof dat iets is tussen politieke partijen, echt onzin. Dat heeft niks met D66 te maken. En dat is ook waarom wij daarvoor staan.
En waarom ik ook blij ben dat het kabinet daar ook die lijn helder heeft. En ook blij ben met het feit dat dat afgelopen vrijdag nog eens herbevestigd is. Mevrouw Ouwehand. Ja, voorzitter, dank. Goed dat de heer Paternotte ook nog even bevestigt dat het in het coalitieakkoord afgesproken doel eigenlijk al een compromis was. Want willen we ecologische en juridische zekerheid, dan moet je die doelen halen in 2025. En helemaal niet pas in 2030 en al helemaal niet in 2035, waar het CDA naartoe terug lijkt te willen. Maar dan wil ik toch heel graag van D66 heel helder weten, want je kan niet 2 lijntjes volgen. Of je doelen staan, of je laat ruimte voor wat er dan ook maar uit Remkes komt. Is voor D66 de minimale randvoorwaarde 74% van de natuurgebieden onder de kritische of de veilige waarde in 2030 en 50% reductie? Houdt D66 daaraan vast? Of mag het CDA met zijn powerplay dit kabinet onder druk zetten en rommelen aan die doelen? Heer Paternotte. Ja, voorzitter, maar volgens mij heeft het kabinet al aan het begin van die gesprekken ook al duidelijk gemaakt. Er valt natuurlijk echt heel veel te praten over de inzet van de vele miljarden, meer dan 30 miljard euro, om ervoor te zorgen dat we de landbouwsector hier ook doorheen kunnen krijgen. En kunnen zorgen dat er voor veel boeren een duurzame toekomst is. Er valt inderdaad te praten over hoe je dat in de gebieden doet, die gebiedsgerichte aanpak in die provincies. Maar het kabinet heeft ook duidelijk gemaakt dat de gesprekken die onder leiding van Remkes plaatsvinden er niet toe dienen om de doelstellingen en uitgangspunten, zoals in het coalitieakkoord en zoals in het Nationaal Programma Landelijk Gebied zijn opgenomen, om die ter discussie te stellen. Dus ja, ik vind dat glashelder. Dan gaan we luisteren naar mevrouw Van der Plas, BBB. Dank u wel. Ja, ik hoorde de heer Paternotte zeggen, ja, die stikstof die moet gewoon per 2030 50% zijn gereduceerd. Want anders gaat het slecht met de natuur. Dan wordt de natuur verder vernietigd. Maar welke garantie kan de heer Paternotte ons geven als in 2030 50% stikstof is gereduceerd? Welke garanties hebben wij dan dat de natuur is hersteld? Heer Paternotte. Ja, de natuur is dan nog lang niet hersteld, mevrouw Van der Plas. Dat zal nog meer tijd nodig hebben. Maar we weten wel dat als we ervoor zorgen dat die stikstofuitstoot omlaag gaat, dat je de natuur in ieder geval die kans geeft. Want op dit moment verslechtert de natuur alleen maar. De natuur verzuurt. Hè. Op sommige plekken zuurder dan cola, hoorde ik gisteren bij vandaag. Dat willen we stoppen. En ik was in het reces ook bijvoorbeeld in Winterswijk, waar ze op een aantal plekken al eerder zijn begonnen met intensieve veehouderij wat meer wegkrijgen bij natuurgebieden. En waar je ook ziet dat die natuur meer de kans krijgt om zich te herstellen. Dat is wat we natuurlijk willen bereiken. En dat hebben ze daarvoor een groot deel kunnen doen door bijvoorbeeld verplaatsing. Dat natuurlijk ook betekent. En dat is ook fijn dat boeren dat ook weer eens horen. Dat er op die manier soms ook perspectief kan zijn. Hoe heftig het ook soms kan zijn om je bedrijf te moeten verplaatsen. Laatste vraag, mevrouw Van der Plas. Nou ja, het is in ieder geval hoopvol dat de heer Paternotte nu zelf ook aangeeft dat we meer tijd nodig hebben. Dus dat stemt mij tot genoegen. Het PBL, vele instanties geven al heel lang aan dat er goed gekeken moet worden naar de staat van de natuur. In welke staat is de natuur precies? Voordat we echt op gebieden zo'n harde reductie gaan toepassen, dat boeren moeten worden onteigend uiteindelijk. Hè? Doe even het slechtste scenario en alles wat daartussen zit. Wij hebben gepleit voor een wetenschappelijke autoriteit die dat PBL, het Planbureau voor de Leefomgeving, heeft daar ook al heel lang om gevraagd, om een wetenschappelijke autoriteit, om dus aan te geven van hoe is het nou precies met die natuurgebieden. Want zoals de heer Paternotte ook wel weet, Nederland kent ook heel veel verschillende soorten grond. Je hebt klei, je hebt lus, je hebt veen, je hebt zand. Veel verschillen. Hè? Dus het is niet 1 op 1 te zeggen van, oh, daar waar de kritische depositiewaarde wordt overschreden, daar gaat het per se slecht met de natuur. En mijn vraag aan de heer Paternotte is, kan de heer Paternotte mij een lijst geven van de natuurgebieden, van alle natuurgebieden in Nederland, Natura 2000 gebieden, met de precieze staat van de natuur, welke diersoorten daar zijn verdwenen, welke bomen daar zijn verdwenen, want ik hoor hem dat net met zekere stelligheid zeggen, dat het ontzettend slecht gaat met de natuur, diersoorten verdwijnen, bomen zijn weg. Dan zou ik wel graag willen weten wat de exacte staat van de Natura 2000 gebieden in Nederland is. Want kennelijk heeft de heer Paternotte die informatie wel en ik niet. Dus ik zou graag dat lijstje krijgen. Heer Paternotte. Mevrouw Van der Plas vraagt van mij een lijstje van alle Natura 2000 gebieden in Nederland. Welke plantensoorten er allemaal precies zijn verdwenen. Welke diersoorten daar precies in welk aantal zijn afgenomen.
Goed, ik wil best een paar voorbeelden geven op basis van de informatie die we gewoon hebben. Maar ik denk dat dit wel een beetje een extreme mate is van ook iets wat gisteren weer 36 wetenschappers in Trouw glashelder neerzetten. Hoe groot die opgave is, dat we zo snel mogelijk moeten beginnen. En dat we dat moeten doen om de natuur te beschermen, omdat het heel slecht gaat met de natuur en we daar echt voldoende indicaties van hebben. Maar ja, bijvoorbeeld sinds 1990 het aantal wilde dieren in open gebieden met 50% afgenomen in de Hoge Veluwe. Het grootste natuurgebied van ons land. Overigens inderdaad was ooit ook wensnatuur, hè? Om maar even in die term te zeggen, 70% minder dieren. Neerslag van stikstof is de belangrijkste oorzaak, van het Wereld Natuurfonds. Er zijn 14 soorten vlinders verdwenen. Door de neerslag van stikstof, we hebben de berichten over de bossensterfte de afgelopen tijd ook gezien. We kunnen allemaal feitjes op een rij gaan zetten natuurlijk, maar de wetenschap is glashelder. Natuurlijk zijn er soms mensen, al dan niet gepensioneerd, die daar weer vraagtekens bij plaatsen, maar de wetenschappelijke consensus, dat lazen we gisteren heel duidelijk, is glashelder over de noodzaak om nu echt in actie te komen. En niet wederom, zoals we al zo lang hebben gedaan in Nederland, te zeggen, we kunnen het nog wel een tijdje uitstellen, want dat kan echt niet meer. Dank u wel. Dan gaan we luisteren naar de heer Dekker, Forum voor Democratie. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik wilde graag een vraag stellen aan de heer Paternotte, want hij heeft het over natuurbescherming door stikstofbeleid. En mijn beeld was dat het meer natuurregie is, omdat stikstof in heel veel gevallen juist werkt als meststof en juist zorgt voor extra natuur. Alleen niet de natuur die we misschien als regisseurs van Nederland zouden willen. Is u dat met me eens? De heer Paternotte. Ja, dit doet me een beetje denken aan een collega bij Forum voor Democratie die ooit een lofzang op CO2 hield in een debat over klimaat. Ja, kijk, goed, ik vind het prima om dit gesprek te voeren, maar we hebben wetenschappers hiervoor om naar de inhoud te kijken en ons die adviezen te geven. Dat is ook een van de redenen dat wij het ook goed vinden dat we ook een ecologische autoriteit gaan instellen. En die maken dat de opgave glashelder is. Dat stikstof een stof is die je soms ook nodig hebt. Ja, je moet ook helemaal niet 0 stikstof hebben, maar we hebben nu veel te veel. De bodem verzuurt daardoor en dat is al heel lang aan de gang. En dat zien we in de natuur in Nederland. De heer Dekker. Ja, voorzitter, ik heb toch andere berichten vernomen. Onlangs was er een uitgebreid bericht over een natuurbeheerder in Groesbeek bijvoorbeeld, die als gevolg van de stikstofdepositie juist extra moest maaien, omdat er te veel bosvorming was. Dus ik stel vast, er is wel degelijk een bemestende functie van stikstof. Alleen ontstaat er dan niet altijd de natuur die we zouden willen. Wij als regisseurs van de Nederlandse natuur. Maar dat is toch een ander verhaal dan natuurbescherming in mijn ogen. De heer Paternotte. Ja, als gevolg van die verzuring sterven er diersoorten, plantensoorten, die redden het dan niet meer. De biodiversiteit neemt enorm af, maar sommigen doen het ook uitstekend. Brandnetels bijvoorbeeld. Die gedijen geweldig bij die verzuurde grond. En braamstruiken. De heer Dekker. Ja, en ook bijvoorbeeld essen, een hele mooie boomsoort. Daar komen fantastische bossen van. De heer Paternotte. Ja, voorzitter. Het is interessant, maar toch. Nou ja, Ja. De heer Dekker. wat ik wilde Ja. aangeven is dat het is nogal beperkt in mijn overtuiging om de stikstofdepositie als oorzaak te zien van natuurvernietiging. Het is hooguit natuurverandering. En het arm houden van gronden lukt dan niet goed, omdat als er stikstof opkomt, dan gaat de heide verloren, want dan gaan er meer planten groeien. En dan wordt de heide dus ook weggedrukt. Dat herken ik wel. Maar het beeld dat de natuurvernietiging zou zijn, is in mijn gevoel gewoon onjuist. En dat vind ik jammer. Nou ja, voorzitter, een broeikasgas is inderdaad niet een oorzaak van klimaatvernietiging, maar wel van klimaatverandering. Die leidt tot een enorme snelle opwarming van de aarde. En dat zien we deze zomer eigenlijk in het hele noordelijke halfrond, wat voor gigantische problemen dat oplevert. En ik vind het ontzettend verfrissend dat het nieuwe Kamerlid van Forum voor Democratie in ieder geval erkent dat stikstof wel een werking heeft. Want dat wordt ten aanzien van CO2 door uw voorganger vaak totaal ontkend. Ja, tot slot, de heer Dekker. Ja, laatste vraag. CO2 vind ik wat anders dan stikstof, maar Dat is het over ook. CO2 komen we nog te spreken, denk ik. Dank u wel. Dank u wel, meneer Dekker. We gaan straks ook naar u luisteren, naar uw Gefeliciteerd nog met uw medespeech. installatie zo. overigens. Ja. Dit was toch een soort van medespeech al. De heer Van Haga, laatste vraag. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, alles bleek toch anders te zijn dan toen het regeerakkoord getekend werd. Hè. De natuur leek toen bijna dood te zijn. Het RIS-model leek nog te kloppen. De KDW's waren nog realistisch. En stikstofreducties konden niet worden beperkt door innovaties. Maar
hoorde net de heer Paternotte wat zeggen over de wetenschap. Nu zijn er 2 hele goede wetenschappers, bekenden van D66. En dat zijn de heren Han Lindeboom en Johan Sanders. Die hebben een plan gemaakt om de stikstofcrisis op te lossen zonder de veestapel in te krimpen. Dus zonder onteigeningen, gewoon door innovaties. We zaaien wat meer klaver tussen het gras en wat extra aminozuren in varkens- en kippenvoer. Wat klopt er niet aan dat plan en waarom kan dat niet op die manier geregeld worden? De heer Paternotte. Ja, voorzitter, ik hoop dat de heer Van Haga, want het is mooi dat die 2 wetenschappers, waarvan volgens mij eentje gepensioneerd is, aanhaalt, die op een vakgebied zitten wat misschien enigszins raakt aan het vraagstuk waar we het hier over hebben. Gisteren 36 wetenschappers in Trouw die laten zien waar de meeste wetenschappers het over eens zijn, wat de brede wetenschappelijke consensus is. En wat we ook terugzien in alle uitspraken die ook gedaan zijn over de afspraken die we in Nederland gemaakt hebben over onze natuur. Ik denk niet dat het heel veel zin heeft dat wij hier met elkaar in dit politieke debat ingaan op 1 rapport. Als je ondertussen zegt, ja, maar wat de meeste wetenschappers vinden, daar geloof ik niet in, daar heb ik niks aan. Want dat is heel lastig praten. Dank u wel. De heer Omtzigt. Nee, de heer Omtzigt. Voorzitter, we hebben de CDA-fractie gehoord, die vindt 2030 niet heilig. Nu staat er in het regeerakkoord, in 2030 moet 74% van het areaal van Natura 2000 gebieden moet onder de kritische depositiewaarde liggen. Dat is een heel precieze zin in het regeerakkoord en die is er ook mede op voorspraak van D66 ingekomen als ik door mijn oogharen kijk. Er is ook een motie aangenomen van collega Van Kampen en collega Tjeerd de Groot. Die zeggen van zet dat nou zo snel mogelijk in de wet, kom met die wet. Is het voor D66 bespreekbaar dat ofwel die 2030 een stukje opschuift, ofwel dat die 74% een paar procent lager wordt, omdat we niet alles halen. Ik ga niet beneden de 50%, want dat staat er nu, want dat zal een compromis zijn, dat snap ik. Maar is dat bespreekbaar als de heer Remkes dat zou concluderen? De heer Paternotte. Ja, voorzitter, er wordt heel veel gemaakt vandaag van dingen niet heilig verklaren. En normaal gesproken zijn bij D66 veel mensen enthousiast als je dingen niet heilig verklaart. Maar het gaat er hier inderdaad gewoon om, en ik denk dat de heer Omtzigt dat keurig schetst, dat het er niet om gaat of je iets heilig wilt verklaren. Dat hoeft namelijk helemaal niet. Maar wat je in de wet zet. Want dat is het doel wat je inderdaad wilt nastreven. En dat is wat ons betreft inderdaad, en daar hebben we ook afspraken over gemaakt, 74% onder die kritische depositiewaarde. Wat ook betekent dat 26% inderdaad niet in 2030 daar nog onder hoeft te zitten. Maar dat we dat wel nodig hebben samen om dat stikstofdoel te halen. Heer Omtzigt, laatste vraag. Ja, maar ik probeer wel een antwoord te krijgen, voorzitter. Ik kreeg het half voor, dus het is niet dat het niet kwam. Maar ik probeer even heel precies. Is het voor D66 bespreekbaar dat 2030 2031 wordt of 74% 70% wordt? Dan maak je een beweging, maar niet helemaal. Of zegt D66, wat er ook gebeurt, wat het advies van Remkes ook is, wij houden vast aan de wet die wij gevraagd hebben en die in het regeerakkoord staat. 74% van de gebieden moet in 2030 voldoen aan de kritische depositiewaarde. De heer Paternotte. Ja, kijk, voorzitter, de afspraken zijn helder. Het kabinet heeft ook een heel duidelijke opdracht meegegeven voor die gesprekken, waarbij dit ook het uitgangspunt is. Alleen, het heeft gewoon niet zo heel veel zin om aan de voorkant al te gaan praten over laten we dat doel wat opschuiven. Dat doel moet je nu stellen. Want als je nu al gaat zeggen, nou, misschien hoeft dat dan tegen die tijd helemaal niet gehaald te worden. Ja, dan weten we al wat er gaat gebeuren natuurlijk. We hebben dat enorme stikstofbad. Die hele oceaan die je moet zien weg te krijgen. Dan gaan we toch niet nu al hebben over die laatste paar glazen of dat dan op dat moment ook al lukt. De opdracht die het kabinet heeft gegeven aan Remkes is helder. De afspraken zijn wat helder. En dat is nogmaals, en dat vind ik echt heel belangrijk om te zeggen, niet een politieke wens van één of van meerdere partijen. Dat is simpelweg omdat het heel slecht gaat met de natuur in Nederland. Omdat we dat al heel lang weten. Omdat we al 3 jaar geleden die Raad van State uitspraak hadden. En die stikstofaanpak tot nu toe ook nog steeds niet genoeg tempo heeft. En omdat we als Nederland met elkaar hebben afgesproken dat we de natuur willen beschermen en niet kapot willen laten gaan. En daarom zullen we dat nu moeten doen. Dank u wel. Nee. Iedereen heeft 5 interrupties. Volgens mij bent u aan het einde gekomen van uw betoog. Ja? Tenzij er nog vragen zijn. Volgens mij niet. Daarmee zijn de heer Dassen nog. De heer Dassen heeft nog een vraag aan u. Ja, was toch nog een vraag? Nou, u riep daar zelf ook om. Ik dacht de heer Dassen gaat het inbrengen. De heer Dassen, Volt. Dank voorzitter.
Een van de grote uitdagingen waar we in Nederland en in Europa natuurlijk nu voor staan is de koopkracht en de inflatie. En met de energieprijzen die alsmaar blijven stijgen, hebben we een lange winter voor de boeg. En de komende dagen en weken zullen de coalitiepartijen met elkaar gaan spreken over wat zijn nu nog de mogelijkheden die dit jaar gedaan kunnen worden en anders pas per 2023. Voor het reces hebben we natuurlijk het debat gehad over de voorjaarsnota. Daar zijn vanuit de Kamer veel ideeën voor aangedragen. Een inflatietoeslag door de zorgtoeslag te verdubbelen. De meevallersheffing die door meerdere partijen naar voren is gebracht. Maar waar ik nu benieuwd naar ben, is van waar gaat D66 de komende dagen op inzetten? Wat zijn de ideeën die zij naar voren zullen brengen? En zijn zij inmiddels ook van mening dat naast de mijnbouwheffing ook een daadwerkelijke meevallersheffing of solidariteitsheffing, BOF-heffing, hoe je het wil noemen, in Nederland ingevoerd moet gaan worden. Ook omdat de Europese Commissie daar inmiddels alle landen toe opgeroepen heeft. Heer Paternotte. Ja, als het kan willen wij dat heel graag. En als dat via die mijnbouwheffing op een goede manier kan, ook. Omdat het inderdaad zo moeilijk te verteren is, dat je ziet dat er heel veel mensen nu al in problemen komen of zich daar al zorgen om maken of al zien dat volgend jaar een energiecontract vernieuwd wordt en weten welke problemen ze gaan komen. En dat ondertussen sommige bedrijven, inderdaad die energiebedrijven voorop, hele grote winsten maken. Daarom is dat hele principe van die windfall tax, solidariteitsheffing, BOF-bijdrage, BOF-belasting, ik heb talloze termen gehoord, hartstikke goed. Moet alleen wel kunnen natuurlijk. Je moet daar de grondslag inderdaad wel voor kunnen vinden. Dus ik zou heel graag zien dat het kabinet dat doet en daar zullen we het deze week ook absoluut over hebben. Dank u wel, de heer Van der Staaij, SGP. Voorzitter? En was uw laatste vraag? Even één kort vervolg. Nee. Iedereen heeft hetzelfde. De heer Van der Staaij, SGP. Voorzitter, ik ben ook aan mijn laatste vraag toe, dus ik zal hem ook proberen zo helder mogelijk te stellen, dat geen vervolgvraag nodig is. Maar ik meende in de woorden van de heer Paternotte aan het einde toch wat ruimte te proeven. Dus ja, het zit niet op het laatste bedrijf of was er één. Maar de doelstellingen, zoals die in de wet staan, zijn wel keiharde resultaatsverplichtingen, bieden nou juist niet die ruimte om in enkele gevallen daar niet aan tegemoet te komen. Dus erkent de heer Paternotte dat juist dat juridisch bindende karakter van die bepalingen ertoe kan leiden dat juist ook de gesprekken met van de heer Remkes ertoe leiden om te zeggen, ja, wacht, misschien is toch wel wat bijstelling nodig om hier ergens uit te komen zonder dat dat tot onevenredige hardheid leidt. De heer Paternotte. En volgens ons niet. En dat is ook zo omdat ik denk dat dit ook wat afleidt van de grote uitdaging die er ligt. Deze Tweede Kamer heeft voor de zomer, en ik snap dat en vind dat ook terecht, tegen het kabinet gezegd, die brief over het perspectief voor boeren, die voldoet niet. En ik ben, net als veel anderen van u, ook naar een aantal bedrijven geweest. Badmen, Lievelde, Winterswijk. Als je dan spreekt met mensen, dan zeggen ze, dat stikstofdoel, daar kan ik wat van vinden. Ik snap inderdaad dat het nodig is. Ik ben het eens met de heer Heerma dat er echt heel weinig boeren zijn die dat ontkennen, dat er actie nodig is. Alleen, wat moet ik dan? Waar is dat perspectief? Wat betekent dat? Wat kan ik dan nog wel? Welke hulp kan ik daarbij krijgen? En zit dat in verplaatsing of zit dat in dat op sommige plekken er mensen echt zouden moeten stoppen? En dat moet duidelijk worden. En daar is ook waar ik het kabinet toe oproep. Want ik denk dat dat veel meer betekent voor al die individuele boerenbedrijven die nu willen weten waar ze aan toe zijn. Dank u wel, meneer Paternotte. Dan stel ik voor dat we nu gaan schorsen tot 2:15. Ik wil wel aan het kabinet vragen dat we na eerste termijn aan de kant van de Kamer niet te lang hoeven te schorsen, omdat we nu een fikse tijd ook schorsen, hè? Meer dan een uur. Dus wij starten weer verder met het vervolg van de eerste termijn aan de kant van de Kamer om 2:15.
show. Política, farándula, actualidad. Una nueva confianza.
Ik heropen de vergadering. Aan de orde is het vervolg van het debat over de uitspraken van de minister van Buitenlandse Zaken. Nog steeds eerste termijn aan de kant van de Kamer. En ik geef het woord aan de heer Segers van de ChristenUnie. Ietsje naar beneden, ja. Dank. Yes. Mevrouw de voorzitter, je ziet scheuren door de samenleving lopen. Stad versus platteland, randstad versus regio. En deze tegenstelling dreigt ons van elkaar te vervreemden. En dat is buitengewoon zorgelijk. Maar we zien dit jaar ook andere scheuren in onze samenleving. Dat is de tegenstelling tussen rijk en arm, tussen mensen die de crisis niet voelen en mensen die nu moeten aankloppen bij de voedselbank. Tussen mensen die geld hebben om hun huis te isoleren en die daardoor een lagere energierekening hebben en mensen die met angst en beven de winter afwachten en voor hun rekening het ergste vrezen. En ook deze scheuren dreigen kloven te worden. Mevrouw de voorzitter, de stikstofcrisis is oplosbaar. Als we ons hoofd en ons hart erbij houden, normaal met elkaar praten, dan kunnen we eruit komen. Dat is ook de inzet van de ChristenUnie-fractie. Inzet voor herstel van de natuur, een inzet voor een goede toekomst voor boeren en voor een vitaal en leefbaar platteland. Daarom is Remkes ook aan de slag gegaan en is hij aan de slag gegaan met een proces waar mensen kunnen aanschuiven zonder dat er taboes zijn. Armoede is ook geen natuurverschijnsel dat we maar lijdzaam moeten aanvaarden. Nee, ook aan armoede kunnen we wat doen. Als we in de komende dagen en weken rechtvaardige keuzes maken, kunnen we voor miljoenen mensen het verschil maken. Op dit moment gaat het goed met de schatkist van ons land, maar slecht met de portemonnee van veel mensen. En dat is voor de ChristenUnie-fractie onbestaanbaar. Als we niets doen, groeit het aantal kinderen dat in armoede opgroeit tot 1 op de 10. En ook dat is voor de ChristenUnie-fractie onbestaanbaar. De enige manier waarop we rechtvaardige keuzes kunnen maken is door goede samenwerking. Goede samenwerking tussen politici binnen de coalitie, tussen coalitie en oppositie en tussen overheid en samenleving. En dat moet beter. Veel beter. We hebben alles in huis om deze grote problemen op te lossen. We zijn van oudsher niet van de polarisatie, maar van de polder. En als Nederlanders, en zeker als christelijk-sociale beweging, waar ik zelf deel van uitmaak, zijn wij geen revolutionaire, maar anti-revolutionaire. En laten we dat in hemelsnaam zo houden. Inmiddels is het wel duidelijk wat makkelijk is en wat moeilijk is. Het is veel makkelijker om de samenleving te verdelen en veel moeilijker om die samenleving bij elkaar te houden. Het is veel makkelijker om van politiek een cynisch spel van winnaars en verliezers te maken. Het is ook veel makkelijker om gevoelens van wantrouwen en woede richting de overheid aan te wakkeren. En het is veel moeilijker om lastige problemen al pratend op te lossen. En zo die samenleving op te bouwen. En toch kiest de ChristenUnie voor de polder en niet voor polarisatie. Voor het taaie overleg over rechtvaardige keuzes. En ik heb daar wel een aantal vragen aan de leden van het kabinet. Breekt zich in die stikstofcrisis niet dat onze politiek veel te technocratisch is geworden? Te veel politiek van planbureaus, van modellen, van de tekentafel en veel te weinig van waarde. Zien we niet juist in deze weken ons onvermogen om overtuigend duidelijk te maken dat we beter voor de natuur moeten zorgen? En dat we dat samen met de boeren moeten doen. Als we doelmatigheid en de meest efficiënte besteding van overheidsgeld centraal stellen, dan hoort die boer als eerste iets over uitkoop en veel te weinig over al die andere manieren om zich aan te passen. En dat doelmatigheid en efficiëntie centraal staan zien we ook bij de opvang van asielzoekers. Grootschalige opvang is efficiënt, maar het legt een enorme druk op kleine gemeenschappen zoals die in Aalbergen. Moeten we niet af van onze dogma's van doelmatigheid en efficiëntie en veel meer naar de politiek van de menselijke maat, van het goede overleg? Veel gemeenten zijn bereid kleinere groepen asielzoekers op te vangen. En dat is een prachtig aanbod. En als we daarop ingaan, voorkomen we ook de inhumane toestanden zoals we die nu in Ter Apel zien, waarin mensen buiten moeten slapen. Mevrouw de voorzitter, wat er in elk geval nodig is, is goede samenwerking. Dat we vandaag dit debat hebben naar aanleiding van een interview dat voor ophef zorgde, laat zien dat die samenwerking beter moet. Binnen de coalitie
En daarbij wil ik de minister van Buitenlandse Zaken en politiek leider van het CDA vragen hoe hij zijn 2 rollen denkt te kunnen combineren als de eenheid van het kabinetsbeleid daarmee onder druk kan komen te staan. Maar de samenwerking kan ook beter tussen coalitie en oppositie, waarbij ik oprecht hoop dat we elkaar veel vaker bij belangrijke onderwerpen weten te vinden. En vooral die samenwerking met de samenleving moet beter. Want die ziet te vaak een onmachtige en veel te technocratische overheid. En veel te weinig een overheid van de menselijke maat, van dienstbaarheid. Een overheid die zich sterk maakt voor zwakkeren. Mevrouw de voorzitter, aan mij mag het niet liggen. Aan de ChristenUnie-fractie mag het niet liggen. Daarom hoop ik ook morgen weer aan de slag te gaan met gesprekken over de begroting van volgend jaar. Over bestrijding van armoede en over een rechtvaardige verdeling van onze welvaart. En van de pijn van de inflatie. En daarna praten we over de goede balans tussen landbouw en natuur. En over humane asielopvang. We moeten aan de slag. Op hoop van zegen. Dank u wel. Dan geef ik het woord aan mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren, laatste vraag. Ja, voorzitter, dank. Ik vind dat de ChristenUnie-leider nogal veel vragen opwerpt. Alsof hij niet zelf ook leider is van een partij die deelneemt aan dit kabinet, aan het vorige kabinet. Waarbij de ChristenUnie-minister verantwoordelijk was voor landbouw en natuur. Die niet de moed had om te doen wat nodig is. Waardoor er 4 kostbare jaren verloren zijn gegaan. Waardoor nu de minister van Natuur en Stikstof moet uitleggen waarom deze maatregelen nodig zijn. En dan begrijp ik niet zo goed dat de heer Segers niet aan haar kant gaat staan en uitleggen en mee uitdragen en draagvlak creëren. Zeker niet in de wetenschap dat het de ChristenUnie-minister was die perspectief voor de boeren had moeten schetsen en een brief van 50 kantjes met alleen maar vaagheid naar de Kamer stuurde, waar de boeren dus niks aan hebben. En dan zie ik nu dat de heer Segers ook in de media heeft gezegd, je moet niet fixeren op een jaartal. Waarmee je dus die dappere pogingen van minister Van der Wal, die probeert te doen wat minister Schouten al lang had moeten doen, rechtstreeks ondermijnt. Net als Hoekstra. Vindt de heer Segers dat zelf een beetje chic? Heer Segers. Wat ik heb proberen te zeggen is dat we hier niet een politiek spel van winnen en verliezen van moeten maken, maar dat we werk moeten maken van natuurherstel. Ik vond dat de heer Paternotte dat heel helder aangaf. Het is niet een politieke wens. Het is niet iets wat je nou afvinkt in je verkiezingsprogramma van hé, dat hebben we bereikt. Nee, het is bittere noodzaak. Maar hetzelfde heb ik ook de heer Heerma horen zeggen. En mijn frustratie is dat we vandaag aan de slag zou kunnen gaan. We weten wat er moet gebeuren. We weten dat we niet kunnen wachten. We weten dat we te lang hebben gewacht, om heel veel redenen. Omdat er soms inderdaad ook bestaande belangen in de weg staan. Maar juist daarvan hebben we gezegd, en dat was de crux van de onderhandeling afgelopen winter, in het najaar. Gaan we dat met de boeren doen? Of wordt het een koude sanering? Het is met de boeren. Er moet perspectief komen. Er moeten andere verdienmodellen komen. Er moet een hoopvolle toekomst voor boeren en voor platteland komen. Daar hebben we ons voor ingezet. En dat is mogelijk. We kunnen daarmee aan de slag. En nu gaan we een hele dag praten. En het dreigt inderdaad een jaartal een totempaal te worden. En dat vind ik echt frustrerend. Want dat is niet de crux. Alle doelen staan overeind totdat we iets anders afspreken. En dat is niet mijn inzet. Mijn inzet is om eruit te komen. Maatschappelijk. In de politiek. Hier breed. In de coalitie. En om met zoveel mogelijk schouders eronder te werken aan natuurherstel en behoud van een goede toekomst voor boeren. Dank u wel, meneer Segers. Dan gaan we luisteren naar mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Voorzitter, dank u wel. Hallo, daar zijn we weer. De dag die je wist dat zou komen. Zo lelijk als dit zinnetje dat allemaal in onze geheugens gegrift staat. Zo foei lelijk is het trucje dat we van het CDA weer hebben gezien. Maar waarover niemand in werkelijkheid verbaasd kon zijn. 2030... Dus het jaar dat eindelijk door deze coalitie is afgesproken, waarbij stikstof fors gereduceerd moest worden, de helft, 74% van de beschermde natuurgebieden eindelijk een beetje in veiliger vaarwater komt. Dat is voor het CDA niet heilig. Ja, wie verbaasd is, kent het CDA niet. Voor het CDA is niks heilig.
de rechtsstaat niet, de toekomst van je eigen kinderen niet, collegialiteit in het kabinet niet, toekomst van de boeren ook niet. Het enige echte verhaal dat het CDA zou moeten vertellen is: we hebben ons jarenlang geprofileerd als de boerenpartij, maar we zijn politieke hooligans gebleken. We droegen het trainingspakkie, de vlag ondersteboven, maar we hebben eigenlijk alleen maar keuzes gemaakt die de belangen van de agro-industrie dienden en niet die van de boeren. En als je ziet waar de boeren nu mee kampen, tientallen jaren, kostbare tijd, verspild, omdat we de natuurcrisis zagen aankomen. Hij voltrok zich voor onze ogen. En het CDA, met zijn vingers aan de knoppen, weigerde te luisteren naar de wetenschap. En hier vandaag staan en dan zeggen: moet je kijken wat een puinhoop in Nederland. Nou, we moeten wel een beetje luisteren naar de samenleving. Dat je het in je hoofd haalt om zoiets te durven zeggen. Ik vind ongehoord wat minister Hoekstra heeft uitgehaald tegenover de eerste minister in tijden die probeert uit te leggen waarom het zo'n puinhoop is geworden met de landbouw. Waarom de natuur in zo'n verschrikkelijk slechte staat is, dat als we nu niet handelen, als we nu weer doelen ter discussie zetten, die trouwens al een compromis zijn, hè? Willen we ecologische en juridische zekerheid, dan moeten die doelen in 2025 gehaald zijn. En niet in 2030. En al helemaal niet daarna nog. En die minister probeert in haar dode eentje draagvlak te creëren. Uit te leggen dat boeren al die jaren zijn voorgelogen. En er is niemand die haar steunt. We moeten uit de impasse komen. Hangt het CDA dan op als rechtvaardiging voor deze smerige politieke stunt. Uit de impasse komen doe je door eerlijk te zijn en door schuld te bekennen en te zeggen: ja, we hebben ons gewoon blind gestaard op die kansen op de wereldmarkt. We hebben ons blind gestaard op de winsten voor de grote jongens. En we zagen dat de helft van de boeren daardoor al moest stoppen. En nu moeten we wel. En we gaan er alles aan doen om dat eerlijk te doen, maar het moet wel. Voorzitter, zo'n collega in het kabinet, volgens mij kan je dat niet tolereren. Mijn vraag aan de minister van Buitenlandse Zaken is om zijn woorden terug te nemen, te bekennen dat hij een politieke stunt heeft willen uithalen voor eigen politiek opportunisme, excuses aan te bieden aan minister Van der Wal en misschien kan die dan gehandhaafd worden. Als hij dat niet doet, moet hij gewoon aftreden. En dat is mijn vraag ook aan de minister-president. Je kunt toch niet een collega die op een van de meest gevoelige dossiers haar nek uitsteekt, die mensen op haar eigen erf te woord moet staan, die haar daar komen intimideren, die kun je toch niet laten vallen? Die verdient toch alle steun van die minister-president die zegt: maar dit flik je me niet. Dit flik je me niet. Je neemt het terug of je gaat weg. Voorzitter, dat is een stevige reactie dan als je partijleider bent, dan mag je wel wat kleur op de wangen. Ja, schaamrood. Dat is de enige kleur die past. Of een beetje de smink van een clown of zo als je vertrekt, maar dit kan niet. Voorzitter, er hangt een kabinetscrisis in de lucht. Het CDA zegt: we gaan het nog maar zien. D66 was gelukkig heel duidelijk. Die doelen die zijn afgesproken. Het is het minimale. Daar gaan we niet aan rommelen. Dus wat wordt het dan als over 3 weken Remkes komt? En het CDA is niet tevreden, want de zelfgedefinieerde impasse is niet doorbroken en D66 houdt vast. Gaan we nou echt in deze tijden 3 weken lang zitten wachten wat deze coalitie gaat doen? Of maken we vandaag duidelijk dat het niet gaat werken? Voorzitter, Nederland verdient een kabinet dat de problemen oplost. Voor de mensen die onder de armoedegrens leven, die hun dagelijkse uitgaven niet meer kunnen betalen. En niet dit geflikvlooi voor eigen politiek gewin. Dank u wel, mevrouw Ouwehand. En dan geef ik het woord aan de heer Van Hagen. Ja, hij is er. Uitgang. Voorzitter, laat ik beginnen met felicitaties van BVNL aan onze boeren. Actievoeren werkt
Jullie harde werken wordt beloond. En we zien dat in elk geval het CDA daardoor wakker is geworden. En nu de rest van het kabinet nog. Want laten we wel wezen, de stikstofcrisis is slechts een symptoom van dit falende kabinet, waarbij de overheid er niet meer is voor de Nederlanders. Een stikstofcrisis, een koopkrachtcrisis, een energiecrisis, asielcrisis, wooncrisis, toeslagenschandaal, illegale uithuisplaatsingen van kinderen, coronacrisis, klimaatcrisis, defensiecrisis, 200.000 bedrijven die op omvallen staan, boeren die zichzelf ophangen en meer dan 1 miljoen mensen in armoede. En in plaats van het land te dienen, vliegen onze ministers op en neer naar het WEF in Davos en is onze minister-president oorlogje aan het spelen in Oekraïne. En daarom ook een compliment aan minister Hoekstra, die terecht stelt dat dit moet stoppen. En collega Wilders heeft al een motie van wantrouwen aangekondigd. En hoe mooi zou het zijn als ook het CDA deze motie zou steunen. Want de kabinetscrisis is namelijk de enige crisis die goed is voor Nederland. Want wat zijn de feiten? Er is überhaupt geen stikstofprobleem. Het is een bureaucratische dwaling, maar zelfs als je wel gelooft dat er een stikstofprobleem is, dan nog steeds is het zo dat er sprake is van nieuwe feiten. Het Arius-model blijkt geen goed model. De KDW's blijken totaal onrealistisch. De natuur blijkt in veel betere staat dan gedacht. En met innovaties kunnen de doelen ook gehaald worden. En de 50% stikstofreductie blijkt een mooi rond getal. Maar zelfs onze stikstofminister weet niet waar dat getal vandaan komt. En de weerstand in de samenleving blijkt veel groter dan gedacht. Is minister Hoekstra het met BVNL eens dat we op basis van deze nieuwe feiten het Arius-model terzijde moeten schuiven, de KDW's realistisch moeten maken, de exacte staat van de natuur moeten meten, innovaties voorkeur moeten geven en boeren weer vertrouwen moeten geven? En is het kabinet bereid het beleid aan te passen nu er sprake is van nieuwe feiten? En waarom betrekt het kabinet wetenschappers zoals professor Han Lindeboom niet bij dit zogenaamde probleem? En voorzitter, met betrekking tot de koopkracht volsta ik met een paar oplossingen. Groninger gasveld weer open, verlaging BTW op energie, verlaging accijnzen op brandstof, werken weer lonend maken zodat er meer geproduceerd wordt, minder ambtenaren, minder overheid. En laten we het hele stikstofbeleid stopzetten, de minister van Stikstof naar huis sturen en de gereserveerde 25 miljard laten vrijvallen om de koopkracht te repareren. Voorzitter, ik hoop dat het CDA haar rug recht houdt en dat ook de VVD ontwaakt uit haar collectivistische winterslaap. Het land is in nood, het blauw-wit-rood wappert overal en het is tijd voor actie. Het is tijd voor nieuwe verkiezingen. Het is nu of nooit in het belang van Nederland. Dank u wel, meneer Van Haga. En dan geef ik het woord aan de heer Azarkan van Denk. Dank voorzitter. Ik dacht ik zag zowaar toch een lichte vorm van een glimlach. Ja voorzitter, er is niet heel veel meer van over als ik zo om me heen kijk. Dat nieuwe elan. Een nieuwe bestuurscultuur werd aangekondigd waarin transparant handelen en verantwoording afleggen, dat zouden de thema's zijn. Omzien naar elkaar was de slogan. Er werden grote daden aangekondigd. Dit kabinet zou de grote problemen in de samenleving aanpakken. Stikstof, klimaat, woningbouw, toeslagenmisdaad, Groningen, immigratie, kortom, een heleboel. En voorzitter, als we nu al terugkijken, dan zien we dat 8 maanden later het vaak grote woorden zijn en kleine daden. Want naast die genoemde problemen kreeg het kabinet de grootste koopkrachtcrisis ooit voor de kiezer. Voorzitter, wat doet het kabinet dan? Dat zegt, we gaan volgend jaar kijken of we iets kunnen doen. Burgers verzuipen nu al en dit kabinet zegt, over een maand of 5 gooi ik misschien een reddingsboei toe. En Nederlanders lijden dagelijks onder de politieke keuzes. En dat zorgt voor levensgrote problemen in de samenleving. Mensen worden keihard gepakt als ze boodschappen doen. Boter, kaas, brood, eieren, niet meer te betalen. Mensen bloeden bij de benzinepomp. En voorzitter, naast deze koopkrachtcrisis zitten we ook in een humanitaire crisis. Het is echt een schande dat in een land als Nederland dagelijks mensen onder inhumane omstandigheden buiten moeten slapen. Omdat er geen plek voor ze zou zijn. En voorzitter, dat we daar ook niet van opkijken. Schaamteloos. En je zou denken dat de ministers genoeg te doen hebben. En hun tijd steken in het oplossen van al die problemen voor Nederland. En wat is er dan nodig als je problemen wilt oplossen in teamverband? Samenwerking, afstemming, communicatie,
teamgevoel. En voorzitter, daar dacht Wopke Hoekstra anders over. Hij zette zijn CDA-leiderpet op en dacht, laat ik eens een Mona Keizertje doen. En we weten hoe dat afliep met Mona Keizer. Het was nota bene Hoekstra zelf die haar uit het kabinet smeet. En voorzitter, dat was geen steen, maar dat was een betonblok die hij in de Haagse Hofvijver dumpte met zijn interview. En ik begrijp zijn motieven wel, voorzitter. Ik begrijp het wel. Wopke knijpt hem. En hij voorziet een electorale ramp bij de provinciale verkiezingen over een half jaar. Kijk, in die grote steden kent niemand meer het CDA. Ze denken dat dat nog een oud pakkenverkoper is. En als nou het platteland ook de rest verdwijnt, ja, dan is er eigenlijk niemand meer die op ze gaat stemmen. En voorzitter, wat erg kwalijk is dat Wopke dan met die wanhoopsdaad wil voorkomen alsof dat in het landsbelang is. Ik zag meneer Heerma, die zag ik hem veren steken. Nou ja, in zijn spreekwoordelijke reet steken. Te makkelijk, voorzitter, te doorzichtig. De samenleving laat zich niet gek houden. Het is eigenlijk opmerkelijk hoe dit kabinet de stikstofcrisis aan wilde pakken. Want we hebben gezien hoe ze in de afgelopen maanden van bovenaf allerlei dwingende maatregelen oplichten aan de boeren. Die hun in hun voortbestaan schaden. Ze hebben de boeren vernederd, angst aangejaagd. En als die boeren gaan protesteren en zich niet als makke lammetjes door het kabinet naar de slachtbank laten leiden, ja, dan zie je ineens een heleboel politici het land ingaan. Ik heb de heer Heerma dat 10 keer horen zeggen. Bent u al het land in geweest? En dan komen ze na al die gesprekken op het lumineus idee dat een probleem wat al 40 jaar wordt vooruitgeschoven, dat je dat pas kunt oplossen als je alle partijen erbij betrekt. De provincies, lokale bestuurders, de boeren, de boerenorganisaties. Ja, voorzitter, dat is toch het eerste wat je leert als je het over beleid hebt. Over het aanpakken van problemen, dat je dat in gesprek moet doen. Dat kan toch nooit nieuw zijn? En is dat dan, zeg ik tegen de heer Hoekstra, de nieuwe bestuurscultuur? Dat je zelfstandig handelt, dat je je collega's niet informeert. Collega's die bedreiging hebben ontvangen, nota bene op een huisadres. Dus dat transparant handelen, dat je je collega-ministers ook niet informeert, voorzitter. Want wat zegt dat nu? Welke conclusie moeten wij trekken? Voorzitter, dit kabinet is met de verkeerde dingen bezig. En in plaats van zich vol te storten in de voortrazende koopkrachtcatastrofe is het kabinet bezig met politieke spelletjes. Elkaar de maat te nemen via de media. In plaats van bezig te zijn met de Nederlanders te helpen, is dit kabinet bezig met egoïstische partijpolitiek. Want terwijl de samenleving als een Titanic dreigt te zinken, zijn Rutte, Hoekstra en Kaag ruzie aan het maken over het herschikken van de lichtstoelen op het dek van de Titanic. En voorzitter, de situatie in Nederland is veel te ernstig voor dit soort absurde politieke spelletjes. En Nederland heeft niet alleen nieuwe verkiezingen, maar nieuw leiderschap nodig. Dit is een bij elkaar gekocht kabinet waar geen visie in zit. Geen ziel, geen zaligheid, niets wat de partijen bindt. Behalve opportunisme en behaagpolitiek. En als het erop aankomt, hebben we het gezien, dan is het ieder voor zich en graaien wat je graaien kunt. Dank u wel, meneer Assekamp. En dan geef ik het woord aan de heer Dassen van Volt. Dank voorzitter. Vandaag was eigenlijk het informele uitje van het kabinet. Niet onbelangrijk als je de uitspraken van de minister leest en de reacties die daarop volgen. Maar in plaats daarvan staan we hier. En het is zorgwekkend dat met een kille winter in het vooruitzicht mensen zich moeten afvragen of het bestuur van dit land wel stabiel genoeg is. En we zien de gevolgen van een jarenlange politiek van vooruitschuiven. Met gevolgen voor de koopkracht, onze landbouw of de opvang van vluchtelingen. En eindelijk toont er een regering moed op een moeilijk en voor heel veel boeren verdrietig dossier. Maar de zomer is nog niet voorbij of de wispelturigheid begint. Want het gaat hier om natuurherstel en het gezond maken van de agrarische sector. En dat gaat samen. En wat we nu zien is het klassieke uitstelgedrag van de jaren 80 en 90. Waarmee de kosten van herstel groter worden en de kans op slagen kleiner. En de staatsrechtelijk ongemakkelijke bokkensprong van minister Hoekstra doet precies dat.
En mensen willen bestuurders van het land die hun problemen aanpakken. En die zich niet bezighouden met partijpolitieke stunts. En zou de premier willen reflecteren op de verwarring die onder zijn leiding ontstaat? En wat is de bandbreedte waarbinnen die verwarring mag ontstaan? Of hebben de andere vicepremiers ook een joker vanuit het kabinet? Voorzitter, terwijl het kabinet in een interne vertrouwenscrisis verzeild raakt, gaan 300.000 kinderen, 1 op de 10, de armoede inglijden. En de koopkrachtdaling is dramatisch. Toch zijn er ministers die zeggen overvallen te zijn door de CPB-cijfers. Hoe dan? Iedereen die met mensen praat, weet hoe groot de problemen inmiddels zijn. Deze zomer vertelden bedrijfseigenaren dat ze rekening houden met een crisis die vele malen groter is dan de crisis in 2008. En wijkorganisaties doen een noodkreet omdat mensen de energierekening en de boodschappen niet meer kunnen betalen. En deze Kamer heeft daar voor het reces meerdere keren voor gewaarschuwd en voorstellen gedaan. Zo hebben wij ook voorstellen gedaan voor een inflatietoeslag en een meevallersheffing. Maar er was geen ruimte. En is die ruimte er nu wel? Nu de staatsschuld daalt en het begrotingstekort afneemt. Ruimte voor een snellere verhoging van het minimumloon naar €14. Voor een gerichte compensatie van die huishoudens die door het ijs zakken. Volt denkt van wel. Maar aan de minister-president dan de vraag, naar wie moeten we kijken voor de oplossingen? Is dat naar de markt of naar de staat? En functioneert de laatste voldoende om deze uitdagingen en transities te leiden? Graag een reflectie van de minister-president. Overigens vroeg de staatssecretaris zich af of de meevallersheffing wel mocht van de Europese staatssteunregels. En laat de commissie daarvoor een oproep hebben gedaan aan alle landen om dat in te voeren. Er ligt van ons een aangehouden motie klaar om een juridische grondslag te creëren. Graag een reactie of dat inmiddels ook door het kabinet opgenomen wordt. Dan voorzitter, morgen viert Oekraïne haar onafhankelijkheidsdag. Dat dat kan is mede te danken aan de saamhorige manier waarop de Europese Unie optrad. Poetin ging ervan uit dat hij ons tegen elkaar zou uitspelen. Dat lukte niet. En nu probeert hij de onderlinge solidariteit te breken door de gaskraan langzaam dicht te draaien. En de komende maanden, en wellicht ook jaren, gaat veel van de Europese samenleving vragen. Onze solidariteit wordt op de proef gesteld. Hier in Nederland, maar ook in Europa. En wij zien hoe krachtig de Europese solidariteit kan zijn. En ook dat zij vele gezichten kent. Met de oplopende renteverschillen tussen Noord en Zuid, Duitsland die vraagt om energiesolidariteit, militaire steun in de Baltische Staten, maar ook met verkiezingen in Italië op komst, zullen we in Europa een vaste koers moeten varen. En neemt het kabinet hierin een voortrekkersrol? Zo ja, roept de minister-president de Europese Raad bijeen voor een extra vergadering, om daarin te spreken over een Europees afschalingsplan. Om een plan voor te stellen hoe landen te helpen die in zwaar weer gaan komen. Wat gaat de minister-president doen om te laten zien aan Poetin, aan onze burgers, aan Europeanen, dat de Europese leiders schouder aan schouder zullen staan? Ook als het voor veel mensen deze winter veel moeilijker gaat worden. Voorzitter, tot slot. Dit weekend stonden er duizenden tentjes op Lowlands. Daar mocht het gelukkig wel. Na jaren corona was het een groot spektakel. Ook historicus Geert Mak was aanwezig en sprak van de laatste normale zomer. Voorzitter, deze tijd vraagt om een kabinet dat nu alles op alles zet om mensen te helpen die dat nodig hebben. Dat zichtbaar is, dat perspectief biedt. Om het land bij elkaar te brengen en om ons voor te bereiden op een zware herfst en winter. Dank u wel. Daar zal Volt haar steun aan verlenen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Dassen. En dan geef ik het woord aan de heer Dekker, Forum voor Democratie. Het is zijn maiden-speech, hoewel hij al een beetje heeft geïnterrupeerd. Ik wens hem veel succes daarbij en zoals te doen gebruikelijk zijn er geen interrupties. Gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Soms realiseer je je opeens dat je deel van een machinerie bent. Een machinerie, een systeem dat niet de goede dingen doet. Een echokamer, een bubbel, waarin beleid wordt uitgevoerd dat schadelijk is.
schadelijk voor de mensen waar je het juist voor zou moeten doen. Waar internationale afspraken, herenakkoorden, algemeen aanvaarde conventies zwaarder wegen dan reële menselijke overwegingen. Waar abstracties, modelmatige toekomstprojecties, idealistische visioenen bepalender zijn dan de praktijk. Waar op basis van onbewezen, wankele, speculatieve wetenschap met grote stelligheid beleidsrichtingen worden aanbevolen met rampzalige consequenties. Waar gruwelijke schade wordt vergoeilijkt met het doel heiligt de middelen. Maar waar dat doel vaak een totale utopie is. Of misschien wel een dystopie. Dat moeten prominenten van het CDA deze dagen zo voelen, lijkt me. Realiseert je dat je je gedachteloos hebt laten meevoeren door je omgeving. Dat alle lopende ontwikkelingen niet ter discussie stonden en onafwendbaar leken. Dat iedereen van enig belang in je omgeving het daarmee eens was. En dat je er meestal niet veel verder over hebt nagedacht, want er waren andere dingen om je druk over te maken. Maar nu zie je de maatschappelijke rampen zich in sneltreinvaart voltrekken. De landbouw wordt gekortwiekt, boeren wachten massale onteigening. Op basis van ondoordachte internationale afspraken over Natura 2000 en abstractie en op grond van bizarre, volstrekt onbetrouwbare meetmethoden en modeltoepassingen. Onverantwoorde afbraak. Inflatie stijgt naar recordhoogte, koopkracht stort in elkaar. Vooral doordat we in Europees verband massaal geld bijdrukken en overheden dit laten uitgeven aan allerlei kostbare, vaak zelfs schadelijke luchtspiegelingen. De energievoorziening wankelt. Door de wereldvreemde energietransitieplannen worden beproefde energiebronnen ingeruild voor peperdure, onbetrouwbare en wisselvallige wiebelstroominstallaties die het landschap verwoesten, de natuur verstoren en overlast voor omwonenden opleveren. Immigratie van vreemdelingen breekt alle records, de grenzen staan open. Door internationale afspraken en gebrek aan politieke wil laat Nederland, een van de dichtstbevolkte landen ter wereld, meer dan 100.000 immigranten toe per jaar. Voor een belangrijk deel zijn het mensen die in economische zin niet of nauwelijks aan de Nederlandse samenleving kunnen bijdragen. Die het beroep op allerlei kritische, toch al krakende infrastructuur doen toenemen en waardoor maatschappelijke spanning en polarisatie groeien. Mensen worden nodig bang gemaakt voor ziekten. Het siloos dogmatisch volgen van internationale richtlijnen over coronapandemiebeleid heeft geresulteerd in een manipulatieve angstcampagne met ongekende vrijheidsbeperkingen en gedragsvoorschriften. Telkens verwijzend naar de wetenschap die, naar nu blijkt, zelf ook werd gemanipuleerd en sowieso al niet belangeloos functioneert. Het doel heiligt de middelen denken en de waar gehakt wordt vallen Spaanders-doctrine vieren hierbij hoogtij. De Spaanders zijn onmiskenbaar. De samenleving is op diverse terreinen ernstig ontwricht. En of enig positief volksgezondheidsdoel werd bereikt, valt sterk te betwijfelen. De aanwijzingen voor het tegendeel stapelen zich op. De ongenuanceerde stellingname in het Oekraïne-conflict brengt ons bijna in oorlog. De reflex van bijna alle partijen was om in het Oekraïne-conflict ondubbelzinnig partij te kiezen. De opmerking van de minister-president dat dit ook onze oorlog is en we dus als Nederland in NAVO-verband bijstand moeten bieden in politieke, economische en militaire zin, is verbijsterend. Want allereerst is geen van de betrokken landen NAVO-lid en is er dus in formele zin sprake van een conflict buiten de NAVO-sfeer. Bovendien wordt het simpele beeld opgehouden dat Rusland zomaar het nietsverhoedende Oekraïne is binnengevallen, hiermee haar soevereiniteit is geschonden en dus fout zit. Daarnaast zou Rusland bij voortduring gruwelijke oorlogsmisdaden plegen tegen de onschuldige en vreedzame Oekraïnse bevolking, terwijl de Oekraïnse strijdkrachten dapper verweer voeren. Helemaal buiten beschouwing blijft dat Oekraïne al zeker 10 jaar zwaar wordt bewapend en getraind door het Westen. Dat het bestuur in Oekraïne sinds 2014 de facto in handen is van Amerikaanse overheidsinstanties. Dat het Russisch georiënteerde deel van Oekraïne al jaren zwaar wordt bestookt vanuit West-Oekraïne met vele duizenden burgerdoden als resultaat. En dat er naar aanleiding van herhaalde klachten hierover van Rusland samen met Duitsland en Frankrijk een overeenkomst werd gesloten tussen Oekraïne en Rusland, de zogenaamde Minsk-akkoorden, die vervolgens door Oekraïne niet werden nageleefd. Gezien de dreigende Oekraïnse troepenbewegingen die voorafgaand aan de huidige oorlog waarneembaar waren, heeft Rusland wellicht zelfs naar geldend internationaal recht gehandeld, conform het VN-handvest, door militair in te grijpen uit zelfverdediging. Wat precies waar en onwaar is van de oorlogsverslagen, verschrikkingen en aantijgingen is onduidelijk. Beide partijen zitten vol op het orgel van propaganda. De zuivere waarheid is bijna onmogelijk te achterhalen. Geen van de partijen lijkt ervoor terug te deinzen om beelden in scène te zetten of zelfs gruwelijkheden te plegen en deze in de schoenen te schuiven van de ander. De belangen zijn eenmaal gigantisch en beeldvorming is alles. Al dit soort overwegingen en nuanceringen zijn verboden, worden weggecensureerd. Niettemin neemt het aantal mensen dat begint te twijfelen aan de objectiviteit van de berichtgeving en dat aarzelt over de juistheid van de geopolitieke visie van de regering snel toe. Zeker ook nu steeds meer blijkt dat de enthousiast ingezette sancties tegen Rusland vooral onszelf treffen. Rusland heeft nauwelijks problemen, lijkt het.
Voorzitter, al deze bestuurlijke misstanden, deze rampzalige ontwikkelingen, smeken om een koerswijziging. En het kan wel degelijk anders. We kunnen de Natura 2000-regels, de stikstofmodellen, de CO2-reductieplannen, de internationaal overeengekomen migratieplannen, de WHO-pandemieafspraken, ja zelfs de Euro-, EU- en NAVO-afspraken ter discussie stellen. Inderdaad, al deze rampzalige ontwikkelingen overziende denk je, dit moet anders. Ik moet dit weer spreken, de stroom weerstaan, mijn rug rechten, de echokamer verlaten, uit mijn bubbel. Maar dan moet ik de heersende dogma's tegenspreken. Dan moet ik de weg van de minste weerstand verlaten. Voorzitter, ik meende in de recente uitspraken van prominente CDA-ministers een glimp te herkennen van de ik-figuur in dit betoog. Van het gezonde verstand, die tegenspraak, van die rechte rug, van het besef in de verkeerde machinerie te zitten, van de kracht om zelfstandig richting te bepalen. En dat stemt mij optimistisch. Het vereist moed om de hoofdstroom te weerstaan, om te rebelleren tegen een richting waarvan je zelf deel hebt uitgemaakt, waar je misschien zelfs leiding aan hebt gegeven. En het levert je voor de korte termijn weinig applaus op. Je ontmoet veel onbegrip, argwaan, hoon en zelfs vijandigheid. Ik ken het gevoel. Een radicale breuk met het verleden. Maar dat is vaak de enige manier om betekenisvolle koersverandering te realiseren. Om iets werkelijk substantieels te creëren. Zeker voor het CDA geldt, het wordt tijd om de catastrofale koers te verlaten. Wanneer het relativeren van een detail binnen het rampzalige stikstofdogma door de minister-president al staatsrechtelijk op het randje wordt genoemd, dan weet je, ik zit in de foute bubbel. In de verkeerde echokamer, in de foute machine. Hier moet ik mijn rug recht houden. Voorzitter, ik wens de CDA-ministers en hun CDA deze rechte rug van harte toe voor een inspirerende toekomst. Dank u wel. Dank u wel. En daarmee feliciteer ik u ook met uw medespeech. Ik denk dat we u moeten leren kennen via de inhoud. Dat is mijn vermoeden. Ik schors de vergadering voor een enkel moment, zodat u de felicitaties in ontvangst kunt nemen van de collega's. Heel veel succes. De vergadering wederom en ik geef het woord tot slot aan de heer Omtzigt voor zijn bijdrage. Voorzitter, allereerst gefeliciteerd aan de heer Dekker met zijn medespeech. Een bijzondere medespeech. Bijzonder omdat eindelijk eens een Kamerlid begon over modellen. Dat is naar mijn hart. Het gedeelte over Oekraïne iets minder. En misschien komen we nog iets te weten over uw privémotivatie, want daar gaat het vaak over. En voor de rest, voorzitter, wou ik collega Kersenboom veel succes en sterkte wensen bij zwangerschap en bevallingsverlof. En dan ook minister Kaag, dat ze hier snel weer gezond mag verschijnen. Voorzitter,
artikel 20 van de grondwet. En die grondwet had hier al lang aan de muur moeten hangen. Die luidt: de bestaanszekerheid der bevolking en spreiding van welvaart zijn voorwerp van zorg van de overheid. En Nederlanders hier ter lande die niet het bestaan kunnen voorzien, hebben een bij de wet te regelen recht op bijstand van overheidswegen. Dat is een dwingende opdracht. Ministers en Kamerleden, 3 dus vandaag, zweren trouw aan de grondwet. En we zitten in een crisis. Voor de zomer wisten we al dat 1,2 miljoen huishoudens eten en energie niet kunnen betalen uit de maandelijkse inkomsten. Al zeggen ze alle andere inkomsten af. En dat is de grootste crisis sinds 1945. Tegelijkertijd krijgt de regering 10 miljard euro extra door de gasbaten. Prioriteit van de regering moet zijn, die 10 miljard euro moet terug naar de huishoudens die de gasrekening niet kunnen betalen. Wilt u een fonds opzetten? Niet om Tata 800 miljoen te betalen. Niet om Shell en de NAM schadeloos te stellen via een Norg-akkoord. Maar voor de Nederlanders ter compensatie van de gestegen energierekening. Zodat we geen massale faillissementen en kinderen die zonder ontbijt naar school gaan krijgen. En wilt u eindelijk komen met een strategie voor de zekerheid en de betaalbaarheid van voedsel en energie? Want een land dat 20 miljoen kuub gas wint, moet er toch voor kunnen zorgen dat de eigen bevolking die 10 miljard kuub, 20 miljard wou ik zeggen, kan gebruiken om de eigen woningen warm te houden. Wat stikstof betreft, voorzitter, we kregen net eindelijk de opdracht aan Remkes. En die was zoals altijd onduidelijk. In de brief staat niet dat hij zich aan het regeerakkoord moet houden. En in de bijlage die de Kamerbrieven staat hij dat wel moet doen. Mag ik het klip en klaar horen? Heeft Remkes de opdracht om binnen het regeerakkoord te blijven of mag hij er ook buiten? En staan voor minister Rutte en minister Hoekstra de 74% reductie in 2030 vast of niet? Graag een helder antwoord. Voorzitter, Duitsland, België, Denemarken, ze hebben allemaal een politieke problemen en uitdagingen. Maar geen van deze landen heeft een wooncrisis, een asielopvangcrisis, een stikstofcrisis en zo'n heftige COPRA-crisis als hier. Dat komt door dit kabinet. Eerst een jaar demissionair, dan weer even missionair en nu weer achter de rug van Remkes verschuilen. Met ruzies. Hier scheiden onze wegen, ik vertrouw je niet. Met lekken uit de ministerraad. Nou, het was meer een overstroming. Ik zou graag willen weten of dat een ambtsmisdrijf is. Kabinet. Ga regeren. Ga samenwerken. Maak ruzie achter de schermen, want die oplossingen zijn niet makkelijk. Maar zorg voor de bevolking. Voor 100% van de bevolking, want de noden zijn hoog. En zorg ervoor dat je niet de tweede keer je fiets moet pakken met een appel om naar de koning te gaan. Dat zou je eer toch te na moeten zijn. Gijzel niet langer deze samenleving met je eigen onvermogen om de grote problemen van de tijd aan te pakken. Dank u wel. Dank u wel, meneer Omtzigt. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van de eerste termijn aan de kant van de Kamer. De bewindspersonen hebben aangegeven ongeveer 20 minuten nodig te hebben om zich voor te bereiden. Ik schors de vergadering tot 5:10.
Heropen de vergadering. Aan de orde is eerste termijn aan de kant van het kabinet. En ik zie mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter, dank u wel. Ik zie dat de minister-president klaarstaat, wat erop duidt dat hij als eerste de beantwoording doet. Maar het lijkt me handiger als de minister van Buitenlandse Zaken eerst zijn woorden toelicht en de vragen beantwoordt. En dat we daarna de minister-president horen. In de volgorde van de vraag die de Kamer ook heeft gesteld. En het belang dat we wegen hechten aan eenheid van kabinetsbeleid. Is dat wel de volgorde die ik zou willen voorstellen vanuit de Kamer? Dat is een punt van orde, dus het lijkt me goed om de collega's even heel kort te horen hierover. Heer Voorzitter, Klaver. ik steun dat van harte. Dank u wel, de heer Asserkan. Voorzitter, volstrekt logisch. Ik steun dat. Ja, mevrouw Van der Plas, BBB. Ja, ik steun dat ook. En mag ik ook een punt van orde maken? Ja. Over zojuist heeft de heer Dekker, onze nieuwe collega, een speech gehouden. En daar kun je het mee eens zijn, kun je het ook niet mee eens zijn. Maar ik constateerde hier dat een aantal partijen de heer Dekker niet de moeite nam om de heer Dekker de hand te schudden. En ook een paar leden van het kabinet. 1 lid van het kabinet deed dat wel. En ik wil eigenlijk hier zeggen dat ik me daar eigenlijk heel erg voor schaam. De heer Dekker is vandaag voor het eerst in de Kamer. Het is een nieuwe collega en het lijkt mij niet meer dan fatsoenlijk dat je iemand in ieder geval de hand schudt. En over de inhoud van de speech, daar kun je het gewoon later over hebben. En nou ja, dat punt van orde wilde ik hier maken. En ik wil me daar ook van distancieren van dat gedrag. Dank u wel. Dat is een ander punt van orde. We gaan nog even terug naar het punt van orde van mevrouw Ouwehand, de heer Wilders. Steun. Dank u wel, mevrouw Kuiken. Steun. Dank u wel, de heer Segers. Ik laat de volgorde aan het kabinet, zolang ze de vragen maar beantwoorden die zijn gesteld. De heer Dassen volgt. De heer Van der Staaij. Voorzitter, ik lig ook niet wakker van de volgorde, maar als het gaat om eenheid van kabinetsbeleid, is het wel het meest logisch om allereerst de minister-president aan te spreken. De heer Omtzigt. Ik kan me vinden in het voorstel om eerst de minister van Buitenlandse Zaken aan het woord te laten. Mevrouw Hermans, VVD. Ja, voorzitter, ik stel voor dat we gewoon de volgorde van het kabinet volgen. De heer Paternotte, D66. Ik snap de vraag best wel van een aantal collega's. Tegelijkertijd, de volgorde is echt wel aan het kabinet, mits zij in ieder geval alle gestelde vragen goed beantwoorden. Dus dat moeten ze doen. De heer Heerma, CDA. Ik stel ook voor om de volgorde van het kabinet gewoon te volgen. Dank u wel. Ik concludeer dat er een meerderheid voor de volgorde is zoals het kabinet heeft beoogd. Ik geef wel het signaal af dat een aantal andere collega's daar wat van vindt en dat hebben we net gehoord. Het woord is nu aan de minister-president. Ja, voorzitter, dank. Allereerst, ik had nog even kort contact met Sigrid Kaag. Zij is gelukkig alweer enige tijd thuis en voelt zich een stuk beter. En dankt voor alle vriendelijke woorden en hoopt snel weer aan de slag te zijn. Het lijkt allemaal erg mee te vallen, gelukkig. Tweede is, in de volgorde inderdaad, zoals u ziet, begin ik. Een paar vragen over de staatsrechtelijke kant van de zaak en ook een aantal vragen over stikstof. Dan Wopke Hoekstra over het interview. En dan Karin van Gennep, de minister van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, over koopkracht. Dat gezegd hebbend, voorzitter, is het misschien goed om meteen naar de kern van de zaak te gaan. En een van de vragen die gesteld is, staat nou het kabinet nog achter de doelen? En hoe kijken we nou naar het interview? Feitelijk is het zo dat het coalitieakkoord staat. Dat geldt voor het hele kabinet. Het is wel waar dat er ook natuurlijk een AD-interview is gegeven door minister Hoekstra, minister van Buitenlandse Zaken. En de inhoud van dat interview schuurt met het coalitieakkoord. En daarom hebben we binnen het kabinet afgesproken dat we de uitkomsten afwachten van het proces Remkes. We gaan ook niet speculeren over wat die uitkomsten zouden kunnen zijn. Maar op de vraag, staat het akkoord? Ja, feitelijk staat dat. Er is ook geen verzoek ingediend om dat te wijzigen. Maar tegelijkertijd geldt natuurlijk ook dat dat AD-interview er is. En dat daar elementen van schuren met het coalitieakkoord. En nogmaals, nu eerst het proces Remkes. De staatsrechtelijke vraag, kan dit? Ik vind van wel. Het is een beetje op de grens. Maar ik denk dat een partijchef die ook in het kabinet zit. En dat geldt in dit kabinet voor 2 partijchefs. Althans, die partijen hebben een partijchef. Dat is D66 en CDA. De VVD kent zo iemand niet. Maar goed, voor die 2 partijen wel. En die zit ook in het kabinet. Denk ik dat je daar iets ruimte voor moet laten. Al zou ik dat wel tot een minimum hopen te kunnen beperken. Omdat we natuurlijk niet steeds dit soort debatten willen. Maar dat je iets ruimte laat voor kleur op de wangen, die snap ik.
En in dat verlengde was er ook een vraag over Christiane van der Wal, minister voor Natuur en Stikstof. En ook daarvoor geldt natuurlijk dat zij werkt op basis van het coalitieakkoord. Dat is op dit moment gewoon vigerend. Maar uiteraard hebben we allemaal kennis genomen van het interview. Ik zei al, dat schuurt met het coalitieakkoord. En we gaan nu eerst Remkes afwachten. En uiteraard, dat geldt voor ons allemaal, geldt ook voor Wopke Hoekstra. Wij steunen allemaal het werk van Christiane van der Wal, de minister voor Natuur en Stikstof. En daar nog één vraag, dat verlengde van de heer Paternotte. Kunnen mensen rekenen op betrouwbaar bestuur, ook als het moeilijk wordt? Ja, daar werkt het kabinet hard aan. Voorzitter, dan kom ik nog bij een paar vragen over stikstof en een paar andere vragen. Maar dit waren even de hoofdpunten, het interview en de staatsrechtelijke kant. Dank u wel. Interruptie van de heer Wilders, PVV. Ja, voorzitter, even in 2 minuten, alsof er helemaal niets meer aan de hand is. Maar ik zou toch aan de minister-president willen vragen, wat vindt u er nou van dat u met 2 vicepremiers zit? Een van het CDA en een van D66, waarvan de een de ander niet meer vertrouwt. Minister-president. Ja, dan baseert u zich op uitspraken die gedaan zouden zijn in de ministerraad, waar een krant over schrijft. En wat we in het kabinet bespreken, daar zeggen we nooit iets over. Dus we zeggen er ook niks, we geven er ook geen commentaar op. De heer Wilders. Feit blijft, mevrouw de voorzitter, dat staat in 2 kranten. Tenzij u zegt dat die journalisten liegen, ga ik ervan uit dat dat de waarheid is. Feit blijft dat vicepremier Kaag heeft gezegd tijdens de ministerraad tegen, met een strakke blik staat zelfs in de krant, tegen de heer Hoekstra, het vertrouwen is weg. En oké, misschien kunt u dat om staatsrechtelijke reden hier niet bevestigen, maar het is wel een feit dat u werkt met 2 partijen die elkaar op dit punt niet meer vertrouwen. En u kunt niet werken in een kabinet. Mensen thuis zijn het vertrouwen in u. Uzelf als premier, maar ook in uw kabinet blijkt uit alle peilingen, al een half jaar lang, in meerderheid totaal kwijt. Dan kunt u nog zeggen van ja, Wilders, dat zijn peilingen, maar ik heb mijn verantwoordelijkheid, zoals u dat vaker zei. Maar nu is ook de betonrot in uw eigen kabinet toegeslagen. Dus de mensen thuis vertrouwen u niet meer. De mensen thuis vertrouwen u als premier niet meer, maar ook niet meer als kabinet. Althans, ze willen graag dat er nieuwe verkiezingen komen. En nu is er ook binnen uw kabinet een crisis ontstaan. Ruzie ontstaan. Er wordt gesproken over messen trekken. Uw collega minister Van der Wal wordt er emotioneel onder. Anderen zeggen dat het vertrouwen is. Hoe kunt u nou de crisissen in Nederland, voor een deel door u zelf veroorzaakt, oplossen als u met een club zit die door Nederland niet wordt vertrouwd en onderling elkaar ook niet vertrouwt? Dat kan toch niet? Minister-president. Ja, voorzitter, nogmaals, de heer Wilders baseert zich op uitingen in de pers over wat er gezegd zou zijn in het kabinet. Die laat ik voor wat ze zijn. Wij geven nooit commentaar op dat soort berichten. We doen ook nooit mededelingen uit de ministerraad. Het is mijn overtuiging dat het hele kabinet in staat is de weg goed te vervolgen. Heer Wilders. Ik het dan anders formuleren, voorzitter, mevrouw de voorzitter. Is de minister-president ervan overtuigd zelf dat mevrouw Kaag de heer Hoekstra vertrouwt? Ja, voorzitter, nogmaals, u baseert zich nu op een stuk in het Algemeen Dagblad. En ik ga niet in op dat soort geruchten. En die vraag is ook in die context. En dan ga ik alsnog commentaar geven op iets wat gezegd zou zijn in de ministerraad. En dat doe ik niet. Ik ga ervan uit dat iedereen in het kabinet elkaar voldoende vertrouwt om door te kunnen. Ik heb daar ook goed vertrouwen in. Heer Wilders. Voorzitter, ik heb het niet meer over de ministerraad. Ik vraag aan de minister-president, dat mag ik gewoon als Kamerlid vragen. Volgens mij bent u ook gehouden daar antwoord op te geven. Denkt u dat mevrouw Kaag, de leider en de vicepremier van D66, de heer Hoekstra nog vertrouwt? De leider en vicepremier van het CDA. Nog los van de ministerraad. Is het uw inschatting? U bent minister-president, u bent ook gehouden om de eenheid in het kabinet te bewaren. Niet echt goed gelukt. Hebben we vorige week gezien. Maar denkt u dat mevrouw Kaag de heer Hoekstra nog vertrouwt? Nogmaals, de eenheid van het kabinetsbeleid, dat behelst ook naar mijn overtuiging dat een partijchef die in het kabinet zit enige ruimte heeft. Dat is natuurlijk altijd spannend, maar ik denk dat dat een heel enkele keer kan. En mijn overtuiging is dat alle leden van het kabinet voldoende vertrouwen in elkaar hebben. Dus ook waar het betreft de vraag van de heer Wilders om met elkaar goed door te kunnen. Ja, voorzitter, dat is heel jammer en betreurenswaardig. Natuurlijk wens ook ik mevrouw Kaag van harte beterschap vanuit haar ziekbed. Maar ik kan het nou niet checken bij mevrouw Kaag. En ik weet bijna wel zeker dat de minister-president hier om de antwoorden heen fietst. En wat ik maar tegen hem zou willen zeggen is dat u van Nederland, die
wat ik net al zei, in grote mate al bijna vanaf voor de zomer in alle peilingen zegt, Mark Rutte, u bent een verzwakte premier, we vertrouwen u niet. Uw kabinet brengt Nederland in de crisis. U heeft gezorgd voor de koopkrachtcrisis, met geen begin van een oplossing. U heeft gezorgd voor de asielcrisis. Nederland overstroomd door asielzoekers, met geen begin van een oplossing. U heeft gezorgd voor een vertrouwenscrisis, dat nieuwe elan van u, niet een begin van gezien. Dus u doet het op alle mogelijke manieren fout en u zit met een club die elkaar niet vertrouwt en niet vertrouwd wordt. Nou, voorzitter, ik heb al aangekondigd dat er een motie van wantrouwen zou komen, maar het zou de minister-president sieren als die de mensen in het land serieus zou nemen, niet als kleine kinderen behandelt, doet alsof het allemaal niet speelt. Het speelt wel en u bent de verkeerde man op de verkeerde plek. Ja, ik moet toch even ontrafelen, want de heer Wilders snijdt diverse onderwerpen aan. Eén daarvan is de vraag of er in het kabinet voldoende vertrouwen is met elkaar door te gaan. Ik ben ervan overtuigd dat dat het geval is. Ik zei dat net al. 2 is dat ik de situatie ontstaan na afgelopen vrijdag zou bagatelliseren. Dat doe ik niet. En ik heb letterlijk gezegd, dat interview dat schuurt natuurlijk met het coalitieakkoord. En op zich is dat een spannend moment. En we hebben afgesproken om nu eerst te kijken wat er uit het proces van Johan Remkes komt. Dan snijdt de heer Wilders in zijn betoog de diverse grote vraagstukken aan waar het kabinet ook mee bezig is. Bijvoorbeeld het asielvraagstuk. Ik zal er zo nog apart iets over zeggen, maar daarvoor geldt dat we natuurlijk aan alles tegelijk moeten werken. Zowel de instroom als hoe krijg je de mensen weg die hier zijn, maar die niet mogen zijn. Ongeveer 1 op de 8 asielzoekers heeft hier niks te zoeken. En hoe zorgen we ervoor dat mensen die wel hier mogen blijven, dat die ook uiteindelijk bestaan kunnen opbouwen en kunnen deelnemen op onze arbeidsmarkt. Maar nogmaals, dat is een van de zaken waar we aan werken. Daarnaast zijn we natuurlijk bezig met de koopkracht. Daar zal ik ook nog iets over zeggen. Maar vooral ook Karine van Gennep, de minister van Sociale Zaken. We werken op dit moment aan in het kader van de miljoenennota die wordt opgesteld. Daar gaan we natuurlijk inhoudelijk niks over zeggen. Die gesprekken lopen. Maar we zijn ons natuurlijk zeer van bewust dat wij een antwoord hebben te formuleren, ook als politiek, op die grote zorg die bij iedereen bestaat over de sterk stijgende inflatie en de gevolgen ook voor de energierekening en ook de energierekening als zodanig. En dat heel veel mensen daardoor het ongelooflijk zwaar hebben, zowel met een beperkte beurs als ook breed de middengroepen. En stikstof, daar zijn we heel druk mee bezig. Daarom is ook het proces van Johan Remkes aan de gang om te kijken hoe we daar ook zaken in rustiger vaarwater kunnen krijgen. En daar heb ik vertrouwen in. Daar ben ik echt van overtuigd dat dat goed kan gaan. En daar zijn we de komende weken ook druk mee bezig. Dank u wel. De heer Eppink, ja 21. Dank u wel, voorzitter. Ik wil even terugkomen op het staatsrechtelijk aspect van het interview. De premier heeft gezegd dat het interview van de minister van Buitenlandse Zaken kon net, was op het randje. Maar wat is dan de reactie van de premier op de woorden van minister De Jonge in de Telegraaf van 19 augustus, waarin hij de woorden van de heer Hoekstra precies herhaalde? U zei, de heer Hoekstra kon dat doen, want hij is partijleider, daarom was hij op het randje. Maar bij mij weten is de heer De Jonge geen partijleider en is hij, staatsrechtelijk gesproken, over het randje gegaan. Is de premier het met mij eens? Nee. Nee hoor, ik vind het logisch als er enige ruimte is voor kleur op de wangen bij een partijchef. En nogmaals, de VVD kent die niet, maar het CDA en D66 wel. En die zit ook in het kabinet. En dan is het ook niet gek natuurlijk dat andere leden van die partij dat echoen. Dat vind ik niet gek. De heer Eppink. Dan wil ik nog 1 vraag stellen. Als ik dat dan vergelijk met de ontslagprocedure van mevrouw Mona Keizer. Die werd praktisch op een zaterdag, geloof ik, op staande voet ontslagen uit het kabinet. Hoe ziet u dat dan? Ja, mevrouw Keizer was niet partijchef van het CDA. Dus als je in het kabinet zit, dan heb je niet veel kans te ontsnappen. Als je geen partijleider bent, heb je dus het vonnis is snel geveld. Partijleider mag nog een tijdje doorgaan. Daar wens ik hem dan veel succes mee. Dank. Mevrouw Ouwehand, Partij voor de Dieren. Ja, voorzitter. Wij waren allemaal niet bij die ministerraad. Dat hoort ook zo. Maar ik probeer wel een beetje te proeven waar de minister-president dan zijn uitspraken op baseert, dat er voldoende vertrouwen is in zijn kabinet en onderling. Want is het dan normaal om als je als kabinetslid, als lid van een van de kabinetten Rutte, je bent het ergens toch niet mee eens, want je voelt te grote druk vanuit je achterban of de peilingen of wat dan ook. Is het dan normaal om in een kabinet Rutte dat niet open en eerlijk tegen je collega te zeggen die daarover gaat, proberen een discussie aan te gaan, maar dat je
zonder iets te zeggen, zonder het te agenderen, zonder te zeggen dit zijn we van plan, tegen de media zegt, als het aan het CDA ligt, dan wordt dat stikstofbeleid wel soepeler hoor. Terwijl die minister die dit probleem moet oplossen, thuis wordt bezocht door intimiderende boeren. Die het moeilijk heeft om nu al deze problemen op te lossen. En dan is er dus een ander lid van het kabinet, die toevallig ook partijleider is, en die komt daar gewoon mee weg. Dat doet niks met het vertrouwen in een kabinet Rutte. Minister-president. Ik denk dat daar verschillende aspecten dan moeten worden onderscheiden. Het eerste is het staatsrechtelijke aspect, daar heb ik het over gehad. Het tweede is de vraag, als je de analyse maakt dat beleid anders moet, hoe kies je ervoor om dat naar buiten te brengen? In dit geval heeft de partijchef van het CDA, ook minister van Buitenlandse Zaken, Bob Hoekstra, voor deze route gekozen. Natuurlijk, in zichzelf leidt dat ook weer tot een discussie in een ministerraad. Dat is onvermijdelijk. Daar hebben we ook vrijdag over gesproken. Dat wil ik hier niet onvermeld laten. Ik ga alleen vertellen hoe dat debat precies liep. Maar natuurlijk is er in het kabinet over gesproken. En Christiane van der Wal heeft, de minister voor Natuur en Stikstof, ook na afloop gezegd dat zij het ingewikkeld vond. En wat ze erover heeft gezegd. Dat is ook onderdeel van dat soort dingen bespreken. Het komt vaker voor dat we in een kabinet, ook vorige kabinetten, met elkaar stilstaan bij zaken die in de media zich voordoen. Dat hoeft niet altijd een expliciete uitspraak te zijn van iemand in het kabinet die de media heeft opgezocht in de vorm van een interview. Dat kan ook zijn, wat ook gebeurt, een lek waarbij bijvoorbeeld beweerd wordt wat andere partijen ergens van zouden vinden. Dat heeft ook in de afgelopen jaren dat ik die kabinetten leid, regelmatig ertoe geleid dat je dat met elkaar uitpraat. Dat hebben we ook gedaan vrijdag. Alleen waar ik niet op inga is wat er dan precies door wie gezegd is, behalve 2 punten. Van der Wal heeft zelf iets gezegd na afloop, dus dat is bekend. En 2, de vraag of er voldoende vertrouwen is met elkaar door te gaan, antwoord ja. Mevrouw Ouwehand. Ja, voorzitter, maar dit was niet het gevolg van een lek hier of daar, waarbij je dan ook nog je moet afvragen, was het wel of niet bewust en wie heeft het precies gedaan, dat weet je vaak niet. Wat hier aan de hand was dat het CDA de peilingen ziend gewoon weer het beleid wil ondermijnen, eindelijk de keuzes die nodig zijn, of een begin van de keuzes die nodig zijn om die landbouw te hervormen. En ze voelen gewoon te veel druk vanuit de achterban. En stiekem is een heel plan uitgerold om het eigen profiel weer eventjes scherp te krijgen. Ten koste van de minister die thuis bezocht wordt en op haar blote voeten intimiderende boeren te woord moet staan. Nou ja, als dat geen reden is om te zeggen, hallo, maar jou vertrouw ik niet meer. Als je er moeite mee hebt, als jij het niet kan dragen als partij, als je je ministers terug wilt trekken uit het kabinet, kan allemaal. Maar je bespreekt het hier. En je gaat niet stiekem achter de rug van de minister van Natuur en Stikstof om een plannetje bedenken, zodat jij het hopelijk misschien weer wat beter doet in de peilingen. Hoe laag? Dank u wel. Hoe laag en hoe laf? En als dat geen breuk betekent in het vertrouwen, ja, dan begrijp ik eigenlijk niet hoe dat eraan toe gaat in die kabinetten Rutte. Minister-president. Voorzitter, ook hier even precisie. Mevrouw Ouwehand suggereert een aantal motieven die het CDA of de voorman van het CDA zou kunnen hebben voor dat interview. Die haal ik echt aan haar. Ik ga er niet over speculeren. 2 is dat zij zegt, als zo'n interview wordt gegeven en het raakt aan het beleid van een van de ministers, in dit geval Christiane van der Wal, hoe kan het dan zo zijn dat dat vertrouwen niet permanent geschaad is? Dat doe je door het met elkaar over te hebben, door het uit te spreken. En ja, u heeft ook gezien na afloop van de ministerraad dat zij, dat begrijp ik ook heel goed, het daar moeilijk mee had. Dat ze zegt, ik had erop gerekend dat het team als een man achter me staat en ik heb nu niet het gevoel dat dat zo is. Dat heeft ze in het kabinet duidelijk gezegd en ik kan dat hier melden dat ze dat zelf ook na de ministerraad naar buiten heeft gebracht. Dat is ook onderdeel van met elkaar dingen uitpraten, waardoor je ook het vertrouwen met elkaar kunt behouden. Ja, voorzitter, ik wijs de minister-president erop dat staatsrechtdeskundigen het niet eens zijn met zijn ruime interpretatie over dat het net zou kunnen. Maar dat terzijde. Van der Staaij had ik aan mijn kant en dat is toch wel de belangrijkste in deze Kamer. Nou, niet als het gaat om landbouw hoor. Dan is de SGP ontzettend bewegelijk met haar staatsrechtelijke principes. Dat weet u ook. Maar ja, daarom had ik graag eerst de minister van Buitenlandse Zaken willen horen. Want ik ben wel benieuwd, zijn er dan excuses gemaakt? En worden de woorden teruggenomen? Want dat zou volgens mij de enige reden zijn om te zeggen, nou vooruit, nieuwe kans. Dit flik je me niet nog een keer. Maar je neemt het terug en je biedt excuses aan. En sterker nog, je gaat nu die minister van Stikstof en Natuur een beetje steunen in uitleggen hoe het zo gekomen is
Dat het dankzij het CDA nota bene zo'n drama is geworden waar de boeren nu in zitten. En zo doorbreek je de impasse. Gewoon uitleggen. Ja. De minister-president. Zoals ik al zei, voorzitter, dat AD-interview is niet weg. Dat ligt er nog steeds. We hebben alleen wel afgesproken om eerst het proces van Johan Remkes af te wachten. De heer Asserkan Denk. Dan de heer Klaver. Op welke wijze en wanneer is de minister-president geïnformeerd door de heer Hoekstra? Minister-president. Die heeft mij, dat heb ik ook verteld, donderdagavond gebeld, kort voor wij de bijeenkomst hadden in het Katshuis met fractievoorzitters, vicepremiers en mijzelf. De heer Asserkan. Wat was het advies van de minister-president aan de heer Hoekstra? Ja, ik ga verder niet op dat gesprek in. Hij heeft mij verteld dat dat interview was gegeven en ik ging ervan uit dat die pap was gestort. Want doorgaans zakken die kranten om 7:00 s'avonds. Hij belde mij 7:15. Ik heb er kennis van genomen en uiteraard mijn zorgen uitgesproken op het punt van wat hij zou hebben gezegd over stikstof. Het schuren met het regeerakkoord. De heer Asserkan. Kan de minister-president aangeven wat hij nou precies bedoelt met waar het dan schuurt met de regels van de ministerraad en met de grondwet? Het schuurt niet met de regels van de ministerraad en de grondwet, anders dan dat je, denk ik, als partijchef iets ruimte hebt en dat je dat niet te vaak moet doen. Het schuren zit hem op de inhoud, namelijk dat het interview los van een aantal opmerkingen over migratie en koopkracht, die niet raken aan het regeerakkoord, ook iets zegt over stikstof en in het bijzonder de doelen zoals die gesteld zijn. En daarop onderdelen afwijkend is, denk ik, van de precieze letter van het regeerakkoord. De heer Asserkan. Ja, voorzitter, nou zei minister De Jonge, die zei een herstart van het proces is nodig. Dat was voorafgaand aan de ministerraad. Is dat ook de mening van het kabinet? Wat volgens mij Hoekstra gedaan heeft, is gereageerd op dat interview. Dat zijn ook elementen uit dat interview, dat begrijp ik ook. Dat partijgenoten van een partijchef die zich die ruimte veroorlooft, dat die dat uiteraard echoen. Verder geldt voor het kabinet als geheel dat het coalitieakkoord staat. Hoewel we uiteraard ook onder ogen te hebben te zien dat het AD-interview niet weg is. En tegelijkertijd wij nu ook dat proces Remkes afwachten. De heer Asserkan. Ja, voorzitter, toch heel precies. Kijk, als de heer De Jonge en niet de heer Hoekstra zegt een herstart van het proces is nodig, terwijl dat proces ingezet is en daar heel veel van afhankelijk is, dan is dat toch gewoon in strijd met de afspraken die gemaakt zijn. Ik denk dat dat een kwestie is hoe je dat precies interpreteert. Ik heb het zo begrepen, dat interview en ook uit de discussies die we erover gehad hebben, dat er in algemeen zorg is natuurlijk over de stand van het land en die begrijp ik. Tegelijkertijd hebben we daarom ook dat proces Remkes, dat wachten we nu gezamenlijk ook af. En een meer vrij specifieke opvatting in de kring van het CDA waar het betreft dat jaartal 2030. Ja, voorzitter, maar zo kunnen we alles wegkletsen. De heer Klaver, GroenLinks. Voorzitter, ik heb net meegeschreven dat het enige verschil met de zaak Mona Keizer is dat er hier sprake was van een partijchef. Klopt dat? Ja, daar zou je nog wel even naar de inhoud kunnen kijken, omdat in het geval van mevrouw Keizer natuurlijk genomen kabinetsbesluiten ter discussie werden gesteld en hier sprake is van uitgezet beleid, maar alle besluiten moeten natuurlijk nog verder worden genomen. Dat is nog wel een verdere precisering van het verschil met Mona Keizer. De heer Klaver. Voorzitter, de hele staatsrechtelijke argumentatie van de minister-president is echt zo dun als filodeeg. In het hele staatsrecht komt de term partijchef of partijleider helemaal niet voor. En dat is met de reden. Het kabinet spreekt met één mond. Er moet eenheid van kabinetsbeleid zijn. En daarom heb ik de volgende vraag. Staan alle ministers, inclusief de minister van Buitenlandse Zaken, achter de kabinetsplannen op het gebied van stikstof? Ja, en tegelijkertijd is daarbij in oogschouw te nemen dat nu dat interview er ligt en dat dat interview schuurt met die kabinetsplannen. Dus ja, wij onderstrepen allemaal, ook Hoekstra steunt het coalitieakkoord. Tegelijkertijd ligt dat AD-interview er, wat dus op een onderdeel daarmee in afwijking is. En we hebben afgesproken nu eerst dat proces Remkes af te wachten. De heer Klaver. Dus voor de komende 3 weken is er daar geen eenheid van kabinetsbeleid? Dat is eigenlijk wat hier nu wordt gezegd. Ja, er is eenheid van kabinetsbeleid, want er is op dit moment een regeerakkoord aan de staat. De heer Klaver. Dit gelooft u toch zelf niet? Jazeker wel. Maar u niet, begrijp ik. Daar moet ik dan mee leren leven. Maar, u kunt dus zeggen, ik moet ermee leren leven, maar dit is een hele serieuze zaak. Dit gaat over misschien wel, zoals u het zelf heeft genoemd, de minister-president het zelf heeft genoemd, de grootste crisis na de Tweede Wereldoorlog. De stikstofcrisis is enorm. Dit raakt het vertrouwen van zoveel mensen in dit land, van boeren. De protesten zijn enorm. Ministers worden thuis bezocht en
snelwegen worden geblokkeerd en wat dan niet meer. En dan is er een kabinet dat voor de komende 3 weken, wordt hier gezegd, de eenheid van het kabinetsbeleid toch ietsjes ruimer wordt opgepakt. Hier wordt het staatsrecht niet een klein beetje terzijde geschoven, maar echt opgerekt op een wijze zoals ik dat hier in deze zaal nog niet eerder heb meegemaakt. En ik vind dat schadelijk. En ik vind ook dat de minister-president vanuit zijn rol als hoeder van de grondwet, als hoeder van de ministerraad, dit niet zou mogen accepteren. En moet afdwingen van al zijn ministers dat ze voor de volle 100% achter het beleid staan. Punt. Minister-president. Ja, voorzitter. Het staatsrecht is uiteraard niet in beton gegoten. Dat is 1. 2 is het zo dat ik vind in de moderne verhoudingen met veel politieke partijen, met geen hele grote